Deze wedstrijd wordt mij mogelijk maken door Friesland lies. Goejoen en welkom vanuit het Abel Enstra Stadion bij deze hele speciale wedstrijd. Een bijzondere joen, de helden van SC Heerenveen. En dat alweer vanwege het jubileum van dit stadion. 30 jaar het Abel Enstra Stadion. En ter ere daarvan zullen de helden van Jettiets nog een keer de foppels gewoon ontwan om het Chinwar op te nemen. Alweer hele mooie namen. Het is een trip down memory lane. Van de midje kwamen die oude spelers alweer al bij elkaar op het Frieske wetter op de Frisian Queen. Zo, daar hebben we Igor Korniev, maar natuurlijk de eerder vastzitter Riemer van der Velde en ik Annie van der Velde. Dan komt ook de spelersbus aan. Zo bij de alweer opwachter, toch de kapitein. Ik zag Afonso Alves, Miralem, nee, Daniel Pranjic vanzelfs. En dan komen ze alweer bij elkaar. Natuurlijk is het Foppe de Haan die nog een keer de tactiek terugneemt bij de onvierder Petter Hansson. En dit binnen jongens van de bekerfinale 2009. Natuurlijk met Michel Breuer en ik Michael Dingsdag. Marcus Aalbeck en ik Romano Denneboom. Twee teams. Team Gert-Jan Verbeek en team Foppe de Haan. Zij zullen het nou aan zijn Chimmelkoor opnemen. We hebben al een heel soort namen jet. Maar commentator Roelof de Vries, waar toch het er eens alweer nog meer mooi? Ja, wie een list van 47 namen, goeie ik. Dus uiteindelijk een list van 46 namen. Om dan maar vod maar het negatieve verhaal te beginnen. Dan hebben we dat ik gewoon, want het wordt natuurlijk een feestje, want Miralem Soleimani had tongetje spietig genoeg zijn. Hij is er net bij. Maar een hele list met namen is er wel bij. 46 blauwe eruit horen. Dit is dan team Foppe de Haan. Ik had de opstellingen al op papier staan. Ik kan je al vertellen dat bijgelijks Hans Vonk eerst in de goal begint. En dus net Kenny Steppen bijgelijks. Ik kan je vertellen dat de eerste onvierder van Foppe Petter Hansen is, de Zweed. En ik kan je vertellen dat de eerste spits, want ja, maak je daar maar eens een keuze uit. Marcus Aalbeck, nee, die weet het net. Nee, Giorgio Samaras. Die begint eerst in de spits, de Griek. Die natuurlijk nog een vrienden had bij Manchester City en Celtic. En op dit staat tv-analyst is in Griekenland. Had nog even een technisch directeur wist ik bij OV Creta. Dit is team Verbeek. En daarvan kan ik je vertellen dat bij Gleeks Michel Breuer aanste onvierder is. Hij zit centraal. Maar ja, de man kijkt onder een Michael Dingsdag. Dat kind van zelfs ik net hoors. Maar er zijn nog volle meer mooie namen in deze list. Hè. Internationals, Bosvelder, Schaars. Daniel Pranjic die nog maar bij München tagong. En je zit dan in de spits. Ja, Afonso Alves. Hij is bij waarom. En hij kwam ik nog. Hij is kwam. Hoe kwam dus waarom uit Belo Horizonte. De man die ooit 36 doelpunten scoorde. Maar de beide onvierders, dat zijn Michel Breuer en Petter Hansson. Ja, en die staan nou naast mij. Michel Breuer, laat ik met jou beginnen. Aanvoerder van het team Gert-Jan Verbeek. Ja, het voelt een beetje Champions League avondje. Ja? Ja, nou ja, hier, we hebben alles opgetuigd. Ja, nee, oké. Ja. Nee, ik heb geen Champions League gespeeld, dus ik zou niet weten hoe dat precies voelt. Maar het voelt wel als een bijzondere avond. En dat is wel, daar refereer je aan, denk ik. Ja, zeker. Het voelt bijzonder toch, Petter? Want jij komt speciaal terug uit Zweden, uit Scandinavië, om deze wedstrijd te gaan spelen. Ja, het is bijzonder, toch? Ja, het is een geweldige avond. Veel spelers en ook veel mensen op de tribune. Ja, het is hartstikke mooi. Ja, op welke speler had jij je verheugd? Dat je zat in het vliegtuig vanuit Scandinavië, vanuit Zweden. Wie hoopte je echt terug te zien? Als ik eerlijk zijn, was Breuer een van de... Echt waar? Ja, was eigenlijk de eerste. En dat is geheel wederzijds natuurlijk. Nou, toevallig was van de week zat ik in een podcast, toen vroegen ze dit ook. Dus het lijkt nu een beetje alsof ik dan, hij zegt het, ik zeg het. Maar toen heb ik het ook gezegd. Dat ik wel benieuwd was naar Petter, maar vooral omdat ik had het idee als hij ging stoppen dat hij helemaal klaar met voetbal was. Maar hij is toch weer ergens trainer geworden ook. Dus daarom was ik wel benieuwd naar hoe dat allemaal is gegaan. Dus leuk om Petter weer te zien, maar ook alle gezichten gewoon. Dat is best wel bijzonder, moet ik zeggen. Ja, toch? Het is een trip down memory lane eigenlijk. Hè? Wie je allemaal weer tegenkomt. Afonso Alves, Daniel Pranjic. Sommige jongens heb je denk ik jarenlang niet gezien. Nee, dat klopt. Ja, het is eigenlijk, ik heb wel
1 of 2 personen gezien vroeger, maar voor de rest is het bijna 20 jaar geleden. Zo, het is hartstikke mooi. Ja, waarom wilde je graag Michel Breuer weer zien? Dat is Michel zelf ook ik heb vaak met hem gespeeld en ik vond wel een leuke jongen. Aan het veld, maar ook buiten het veld was het wel een leuke jongen. Ja. En ook jij bent actief in de voetballerij, hè? Want je bent coach in Zweden. Ja, ik ben assistent trainer bij Sirius in de hoogste divisie. Wij zijn aan het trainen om de competitie te beginnen volgende week. Het is mooi. Ja, veel spelers eigenlijk, hè, die je nu allemaal weer ziet, zijn allemaal toch wel een beetje in de voetballerij terechtgekomen. Giorgio Samaras is zaakwaarnemer en ook analist voor de Griekse televisie van de Premier League. En zo zijn er nog veel meer. Christian Bak-Nielsen, technisch manager. Ja, klopt. Er zijn een hoop jongens die zijn toch doorgegaan in de voetballerij als trainer of assistent-trainer. Maar ook wel wat jongens die hele andere dingen doen. En dat vind ik juist ook wel mooi om te zien en te horen wat die allemaal doen. En, het is vooral gewoon om iedereen weer te spreken en te zien. Dat is echt leuk. Ja, nu de hamvraag, jongens. Ja. Ben je een beetje fit? Een beetje fit. Ja, een beetje. Een beetje. Een beetje? Ja. Wie maakt op jullie echt een hele fitte indruk? Voor wie zijn jullie stiekem een beetje bang? Ja, die jongens die nog speelt. Je hebt natuurlijk Flap die nog speelt, Koems. Juricic schijnt ook nog in goede vorm te steken. Ja, precies. Dus dat zijn wel serieuze tegenstanders. Maar we gaan het zien. We gaan het zien. Ja. En we weten het allemaal, Petter, van als hij op een metertje of 40 ligt, gewoon uithalen. Ja. Ja, dat zijn we van je gewend, hè? De witte tornado. Ja, zeker weten. Oké, mannen, heel veel succes. Dank je wel. Zet hem op. Bedankt. De beide onfieders. Win dat van team Gert-Jan en team Foppe de Haan. En dat het goed is, komen aanstek de beide trainers hier net daar. Ik zag al de tovenaar van Jobbegeer, die komt al deze kant op. Gert-Jan Verbeek en we hebben nu Afonso Alves, de man uit Belo Horizonte in beeld. De topscorer verneemt vanzelfs vanwege zijn zo'n doelpunten in Heracles Almelo. En dit is natuurlijk een heel mooi moment voor Foppe de Haan en Gert-Jan Verbeek om nou nog weer één wedstrijd hier actief te wezen in het Abelensta stadion. De bekenden. Maar het is sowieso mooi om al die spelers weer eventjes te zien. Net alleen nog de beide trainers. Maar ook al die spelers. Oussama Assaidi, Paul Bosveld, Lasse Nilsson. Het is natuurlijk prachtig om al die jongens weer in actie te zien. Daar komt Gert-Jan Verbeek. Gert-Jan, ja, het gaat echt weer beginnen. Hè? Begint het al een beetje te kriebelen? Niet echt kriebelen, maar het is wel heel leuk om te zien hoe de mensen genieten en ook de jongens genieten. Het is voor de jongens, ik denk dat de jongens meer kriebelt dan bij mij. Ik kan ook niet voor hun spreken, maar het is wel heel leuk. Ja, zeker, want de opstelling niet sterk bekend maken in de kleedkamer. Ja, hoe gaat het dan? Zoals altijd? Zoals altijd. Je maakt inderdaad gewoon de opstelling bekend. En aangezien je zoveel goede voetballers hebt, heb ik niet gekozen voor de beste 11. Maar ik heb gewoon 2 teams gemaakt die qua sterkte gelijk een beetje gelijk zijn. En ook wel een beetje naar jongens die ooit met elkaar gespeeld hebben. Hè. Dus Broje Dinsdag is wel een duootje. En dan maar kijken hoe het loopt. En dan hebben we nog na 2 keer 25 minuten 22 spelers hebben gezien. Ja, dan moeten we nog een keer naar een langere pauze, nog een keer 25 minuten. Dan spelen we de beste 11. Dat houdt dan dus, uit. Ze moeten wel even een goede indruk achterlaten natuurlijk. Hè? Uiteraard. Want binnen sowieso spelers die het gewoon echt de bob uitstekken, heeft dit idee. Binnen bepaalde jongens die er echt heel vet uitjoggen. Nou, het valt mij over het algemeen heel erg mee voor hoe de jongens erop staan. Ik ben ook wel eens coach van de Rebellen. Nou, daar zijn wel een paar spelers bij die wat kilootjes overgewicht hebben, maar hier maar heel weinig. Dus dat is ook een compliment aan de jongens. Ze zien er allemaal redelijk fit uit, maar ja, ze moeten natuurlijk momenteel wel laten zien. Hè? Ja, bist nou extra nieuwsgierig naar Afonso Alves? Nou, niet extra, maar
Ik ben heel nieuwsgierig of hij op tijd zou zijn. Dat was hij, want hij was er gisteren al. Gisteren met hem gegeten. Ja, big smile. En hij kan nu veel beter Engels als toen hij hier was. Hij heeft natuurlijk bij Middlesbrough heeft hij 2 jaar gespeeld. En dat was hartstikke leuk om dat weer te zien. En hij zegt ook, dat is de mooiste punt waar ik gespeeld heb. Nou ja, een beter compliment kun je niet krijgen, toch? Nee, zeker niet. Nou, een heel soort willen, een heel soort succes. Ja, dank u wel. En zet hem op. Ja, zet hem op. Dat wie Gert-Jan Verbeek. En de collega, de concurrent Foppe de Haan. Foppe, ja, hoe is dit Düsseldorf voor jou? Want jouw vrienden van de Midje van zelfs ook al bij de boord. De Frisian Queen. Ja. Is het voor jou ook een soort van trip down memory lane? Ja, dat is het. Ja. Ik vind het fantastisch, echt fantastisch. Bij elke jongen heeft een verhaal. Dus ik zei correct, toen het begon, ziet ze keurig op een rijtje. En dan zei ik zo al in horen. Ik zei nou, ik kan van iedereen een verhaal vertellen. Die je er beter dan horen. Maar ik vind het fantastisch dat je er binnen hebt. Want dat vind ik echt. Ja. Voor elke nier eigenlijk. Ja, ik snap wel dat jou er wat langer tijd van neder ging. Want het wie de bedoeling dat de warming-up kwartier zo'n beginnen zou. Maar dat red je hem net op. Nee. Ja, zo. Hans Vonk moest in de schoon en ze voort met groeit. Nou ja, dat soort grappen. Nee, maar het wie wel, ja, ik vond het fantastisch. Ja, sowieso al die bekende mensen met de Sjen. Van waar hebben we jou nou, dat je steeds van daar heb ik hege verwachtings van, Joert. No, met voetbal? Ja, no. Ja, Michel Fab doet mij. En dat vind ik heel leuk dat hij mij doet. En Juric doet mij. Ik ben allebei nog topvoetballers. Nou ja, maar van de oude hap. Ja, ik verwacht je van Zwek. Die schoot er nog zo fit uit. Die voetbalt nog in het tweede van Steaua Boekarest. Nee, Spartak Praag. Ja, Feyenoord schoot er hartstikke goed uit. En ken ik goed. Radomski. Nou ja, en ik hoop dat de Aalbeck hier wat les van de koet. Ik zei het begin al, het is altijd hetzelfde. Maar Aalbeck, dat vind ik wel heel bijzonder dat het er is. Ja, kijk, eigenlijk ik hoop gewoon dat het goed gaat. En wat bedoel je met goed? Lekker voetballen. En lekker gewoon, de meesten zeggen dat ze nog wat kennen. Maar ik contact met de meesten en een beetje humor op het veld. Nou, en Luijgen, scheidsrechter, vind ik heel mooi. Waarom vind je dat zo mooi? Want ja, Luijgen is een bijzondere man. Luijgen, dat verhaal van het lul. Kijk, ik zei, Luijgen is scheidsrechter. Ik zei, die heb ik een keer gehad, uit tegen Willem II. En toen kreeg Marcus Aalbeck van achter een schop tegen zijn benen. Het was echt een overtreding, hij die doorspelen werd een goal. Toen wachtte ik een poosje tot hij voor mijn neus lang liep. En toen zei ik tegen hem, jij bent een dikke lul. En toen stuurde hij me op de tribune. En toen, na jou vrees op de televisie, wat zijn hier? Ik zei dikke lul en ik meen het ook. Dat had ik geen Luijgen gezegd, hè. Luijgen is gewoon een prima. En hij vindt het geweldig. Om hier nou weer bij te werken? Ja, dat vind ik geweldig. Ja. Nou, maar het is toch echt geweldig? Dat is het. Ja, ik wie op die boord. Ik vond het fantastisch om erbij te werken. Ja. En ik vind het echt leuk dat deze wedstrijd er nou is. Ja. En ik zou zeggen, nou een heel soort willen. Ja. En zet hem op. En winnen, hè? Ja, natuurlijk. Ja, toch? Ja, daar hoeven we net weer in te zitten. Nee. Dat wie Foppe de Haan. En dat hij neemt het dus op in het team van Gert-Jan Verbeek. Het is nou kraphoorn, kwartier voor 8. We kennen er even uit voor de reclame en dan komen we zo gauw als bij mogelijk weer. Waarom bij jou voor deze hele bijzondere wedstrijd. De helden van Heerenveen. Team Foppe, Team Verbeek. Ontaast. Ja, we zijn weer waarom in het Abelense stadion van die wedstrijd. De helden van SC Heerenveen. En een van die helden die zit nou naast mij. Romano Denneboom. Romano, ja, ik heb het al een paar keer gevraagd, maar hoe bijzonder is dit? Ja, heel bijzonder. Ze ziet het stadion is toch goed gevuld. Vandaag een mooie boottocht gemaakt. Heel veel leuke gesprekken opgehaald met oude bekenden. Dus ik ben echt aan het genieten. Ja, en al die oude bekenden, die mensen die je allemaal weer tegenkomt. Sommigen heb je natuurlijk jarenlang niet gezien. En dan zit je niet, zo net zat je in de kleedkamer en dan heb je de speech van Foppe de Haan. Hoe was dat? Ja, dat was heel mooi. Foppe is bekend dat het een heel emotioneel persoon is. En hij zegt, ik heb over iedereen een verhaal. Dat ga ik hier niet vertellen, maar hij werd emotioneel. En ik ook al.
Jij weet je ook een beetje emotioneel? Ja, natuurlijk, omdat je toch, hier is voor mij alles begonnen. Ik was 17 jaar, kwam vanuit Rotterdam. Dus, en nu ben ik 44, mijn zoon is mee en prachtig man. Ja. Wat zeg je dan tegen je zoon? Van, ja, hier heeft papa gevoetbald? Nou, hij zei meer van laat het nou maar eens zien. Oh jee! Ja, nee, kijk, we kijken veel voetbal samen natuurlijk en een beetje opscheppen af en toe. Maar ik moet het wel even laten zien. Zeker. Nou, we waren vanmiddag op de boot en toen vroeg ik aan jou van hoeveel minuten kan je het volhouden? En wat zei je toen? 2. En 2 betekent 2, hè? Ja, maar nou wordt het 22. Oh, zeker? Ja, want je begint in de basis? Ja, begin basis, eerste helft, dan komt het andere team en dan kijken we wel weer of het kan. Oké, maar je hebt net de warming-up heb je afgerond. Hoe zijn de beentjes? Zwaar. Ja, zwaar, ja? Nee, maar het is fantastisch. Weet je wel, toch een soort van gezonde spanning, maar als je daar lekker aan het voetballen bent, zal het wel gaan. Ja, met wie heb je nou weer zeg maar het vertrouwde gevoel dat je denkt van daar heb ik echt zin in om straks lekker de combinaties mee aan te gaan? Nou ja, ik zeg net, Marcus Aalbuk is echt mijn mentor. Die zit op de bank, maar ja, ik vind het gewoon fantastisch om straks ook weer naar hem te mogen kijken. Oké, heel veel succes. Zet hem op. Romano Dennenbaum, wie dat. En het is natuurlijk prachtig om dit al hier te zien. En daar is ook nog Victor Elm. Victor Elm, ja, voordat je naar de kleedkamer gaat, Victor. Hoe voelen de beentjes? Ja, het voelt wel goed. Het voelt geweldig. Ik voel me blij. Het wil heel leuk om hier te zijn. Ja, weer voor het eerst sinds... Nou, hoe lang is het geleden dat je hier speelde? Ja, 13 jaar bijna. Nou, het gaat wel hard de tijd. Ja, maar niks veranderd? Een beetje, maar gevoel niet. Nee, zeker. Want ja, nu weer in het Abelense stadion met al die oude mannen. Heb je er een beetje zin in? Ja, zeker. Ik hoop dat het een mooie potje wordt en dat ik een paar goaltjes maak. Daar gaan we wel vanuit, toch? Zeker. Zet hem op. Dat dankje. Dat wie Victor Elm. En nou, we gaan gewoon terug, jongens. Want ik zag hier de erevoorzitter, Riemer van der Velde en Annie van der Velde. We rennen er gewoon even naar daar. Riemer, daar staan we dan op het veld. Bij al die oude helden van vroeger. Hoe is dit voor jou? Ja, dit is een fantastische happening. Het is prachtig dat ze dit georganiseerd hebben. En het is voor al die mensen die deze club hoog zitten, natuurlijk een bijzonder feestje dat we al die grote sterren van vroeger werken zien mee. Dat is toch bijzonder? Ja, het is mooi en het is ook heel gezellig. Want dat is ook belangrijk. Dus ik haal bij een paar jongens van Mietje, zie je maar al een paar van deze heren aan een lesje bier. Dat mag vroeger net, maar dat doen ze nou al. Ja, zeker. Maar als je dan joggen, wat er nou al hier omrennen, en Daniel Pranjic, Afonso Alves, Christian Bak-Nielsen, jij kist ze al hier wel opnemen. Ja, wat is er dan? Ja, wat een grote namen heb je er eigenlijk voetballen? Ja, heel mooi dat we die Heerenveen herkend hebben. En we hadden het Jord wat vaker zijn op zo'n dag als deze. We hopen dat de leiding van deze club dat wij realiseert. Want ze mij wel iets beter. Het mooie jusje is beter. Maar dat jouwt helemaal niks. Een heel soort willen. Riemer van der Velde en Annie van... En dit is mevrouw Sibon. Ja, natuurlijk. Hoi, hoi. Dat is mevrouw Sibon, de dochter van Gerard Sibon. Natuurlijk een van de grote topscorers van SC Heerenveen. Ik denk dat we even naar collega Roelof de Vries gaan voor de definitieve opstelling van de eerste 24 minuten. Ja, wist, ik ga je de 22 namen die de eer hebben om aast aan te traapjen bij deze wedstrijd. Van natuurlijk, we spelen 3 keer 24 minuten. Ik heb de opstellingen van de eerste 24 en van de tweede 24. De opstelling van de derde helte is nog net bekend. Dus dat maken we nog even afwachten. Ik begin bij Hans Vonk aast op de goal. Dus dan nou ik haast de luistering naar muziek. We zien haast naar Suiverloon als rechtsback. Kenneth Otipa en Petter Hansson als centrale verdedigers. Hansson dus als onvierder. Erik Edman, de Zweedse linksback. Arek Rabdonski, ik hij spelen Champions League. Igor Koniev, mijn persoonlijke favoriet, wat ik zeg. De Rus die ik mooi dat. Michel Flap, Thierry Koniev op het middenveld. Ja, wat wil je nog meer? Samaras in de spits. Romano Dennenboom, Roxboeten en Erik rechtop. De man die scoorde in de bekerfinale in 1993 als linksboeten. En hoe mooi is het om die vlaggetjes weer in de lucht te zien, zoals in de Champions League tijd. De opstelling van Tien Verbeek.
met Boy Waterman. Ronnie Venema als rechtsback. Hij scoorde in de Champions League in Valencia. In Valencia in Stadio Mestalla. Linksback Joost van Aken. Centrale duo is Michel Breuer en Michael Dingsdag. Dan de man centraal van de verdediging. De man die toch Riewe van der Velde neemt als de beste speler die hij ooit meemaken had bij Heerenveen. Natuurlijk na het Abelenstra stadion. Paul Bosveld. Hij speelt het op het middenveld hier bij Geert Arend Roorda en Daniel Pranjic. Dan Afonso Alves in de spits. Wereldkampioen vrije trappen nemen Ugo Yildirim als rechtsboeten en Oussama Assaidi als linksboeten. Intussen jellen we naar het een van de clubliederen eigenlijk. Er is net een echt officiële clublied. Ja, natuurlijk het Verlies Volkslied wat aanstik nog te jaren wijze maar de glasblazers. En we luisteren hier nou naar Belinda Kinaar die een van de clubliederen zongt. Er schijnt een nieuw licht aan de horizon. Sakeer misschien ik nog wel. Ongeveer staan 1000 kaarten binnen verkocht. We weten net precies hoe de volgende jaar nog bij kan binnen. Ze verwachten nog wel een stuk of 1000 extra. De keer 26 en heel 1000 in het Abelenstra stadion. En voor natuurlijk niet, het is dus ter ere van het 30-jarig jubileum van het Abelenstra stadion. Ja, meer dan 30 jaar intussen alweer zeggen we naar de uitraap van Prins Willem-Alexander in de eerste wedstrijd van Heerenveen hier in het Abelenstra stadion. Zijn PSV. Doe nog een oefenwedstrijd. Daarna met de eerste wedstrijd spelen in het Abelenstra stadion. En dit binnen vanzelfs de glasblazers.
het zorgt echt van een heerlijke sfeer. Dus reed Jesper Hospers hier in beeldje trouwens. Ik dacht, voetballer bij de jeugd van Heerenveen. Het zal net nodig geweest om hier op het veld te verschijnen. Oer een paar minuten, ja, misschien wel een minuut, want dan is het 8 uur. Zo misschien wel een beetje erin. Zullen we zien naar de uitraap van de helden van SC Heerenveen. En we zien hier Roelof Luintge. Hij wordt assisteerd door Jaap Pol en Patrick Langkamp als assistent kiesrechters. Hij ziet dus gewoon 69 hier. Ja, dit is ik altijd het klassieke filmpje tussen. Maar hier nog de beelden van het oude Abelense stadion van Frits Korbach. Dat eigenlijk elke wedstrijd te zien is. De promotie van Maarten de Jong. Dit is natuurlijk alweer Erik Tammer die er hier ook bij is. Hier doelpunt onder meidje nog. Toen het eerste stadion. 4.400 taskagers. En toen kamertje de klasbak. En als Sibon. Nou, hier is dat weer Ruud van Nistelrooy. Daniel Jensen. Dit is Valerie Popovic. Die doet het net bij trouwens. Champions League helden ze. Johan Hansma, nou technisch manager. Talan is hier net bij. Hij wat maar Jong Oranje mooi. Marco Zelbeck is er bol bij. Lasse Nielsen, Petter Hansson. Brian van der Bussen, Silnet Spili, maar krijgt nog een eerder rond naast. Pranjic, de wedstrijd in Milaan. De bekerfinaletjes zien de penalty van Sibon. Bas Dost is er net bij trouwens. Juric is er weer. Finn Bookson er dik bij. Ginsiek. Ja, binnen Rietje. Fantastische voetballers vanzelfs. Hier in Joost Aken bij de treien in Cambuur. Hij speelt het aast, de tweede helft. En we spelen dus 3 wedstrijden, 3 delen van 24 minuten. Hier maar de spelers het veld opkomen. Ah, pieke fel, maar ik zie hier. Vuurwerk erbij. Hier Afonso Alves. Misschien herken je hem net, maar het kwatte hier. Lasse Nielsen. Hier natuurlijk altijd van het lange hier. Is Sibon. Maar zijn dochter, ik mooi natuurlijk, André Hansen. Links van hem. Willem van Anholt. Christian Bak-Nielsen. Sven Kuups, nog altijd actief. Stijn Schaars, Tieme Klompen. Alfred Finn Bokerson. Gert-Jaap van Beek. Ja, fantastische Rietje om te zien dit toch. Alle gesteerde kleer. Gaat het Fries volkslied onder leiding van de gladblazers. Doen we het nu weer ook bij deze wedstrijd de helden van Heerenveen. We gaan luisteren naar het Friese volkslied en we doen met z'n allen hopelijk allemaal mee onder leiding van de glasblazers. Zeggen toch een paar spelers stiekem meisjongen. Weet je dan misschien ik net zo gauw van verwacht je. Volgens mij zeg ik Marcus Albeck meisjongen bij Leaks. Hier een 50 hier tussen.
Zat er nog hartstikke fit uit trouwens. Michel Breuer, de onvierder. Weer Boy Waterman in omhelzing met George Samaras en Maarten de Jong, Asseidi, Michael Dingsdag. Ja, het is echt heel grappig om te zien dat er een heel soort verschillende generaties binnen die toch ergens dan wel een bepaalde link maar ook hebben. Dit is Lasse Nielsen trouwens, nou bij kwartier dus. Ronnie Venema, Pieter Bijl. Echt nog van begin, ja, hier 80 natuurlijk ik nog. Ja, je mocht dan alleen nog maar selecteerd worden van dit overtal als je dus in het nieuwe Abel Estra stadion spelen had van een jongetje of jou het 90 dus. Nog één keer een foto denk ik. Stel ik niet zo voor. Ja, prima. Ja, om toch maar een inmiddels zeer gewaardeerde collega te citeren. Hij is dus een mooi pensioen. Nou, dit is toch wel een goed stel, hè? Net alleen nog oud-spelers ben ik nodig. Je zag ik een soort oud-meiwerkers die de staf werken haast als... Nou ja, natuurlijk, dit is Riemer van der Velde, maar Andy van der Velde. Maar ik mooi meestal als Joop Heida, die toch heel lang overal leader West had. Erik ter Voorde natuurlijk, de fysiotherapeut die nog altijd fysiotherapeut is. De assistentcoaches. Want Jan de Jonge is assistentcoach van Gert-Jan Verbeek. En aan de andere kant is Johnny Jansen assistent van Foppe de Haan. Bij Jorge ik Tom van der Heijden. Hier toch, nou in ieder wel iets van 40 hier. Masseur West. Ik ga zoen. Ik een conditietrainer Jun Rekelhoff. Ik heel lang bij de club werken. Zelfs de oud-gasman Henk Schreuder is erbij. En dit is Hans Vonk van zelfs. De man met de meeste wedstrijden in het Abel Enstra stadion. Intussen ben het in Zuid-Afrika. Want ja, je weet daar hij natuurlijk van spelen van dat land, Zuid-Afrika. En dan ben het er niet tussen ik. En zij mag je de aftrap nemen. Riemer en Annie van der Velde. Dan leren we eerlijk wijzen. Zonder Riemer en ik wil Annie van der Velde. Wie dit stadion er misschien won nooit rest. Dat weet je natuurlijk nooit. Maar ja. Dit is die eer toch maar Jan. Zo, oh, zo, ja. Toch twakker heen gewoon. En nou go van het veld als wij daar niet. Oh, Samaras neemt de aftrap stiekem al. Maar die maakt toch echt naambeurden terug. Ja, een echte Fries op de field. Zo, niet dat hier een Fries op de field op het stuit. Ja, ik denk het wel. Ja. Nee, Michel Flap natuurlijk ik nog. Die tellen we mooi. Zullen we Ronnie Venema een beetje mooi tellen? Burkert ik nog altijd bij de club trouwens. Daar is de aftrap. Jawel. Naam toch Geert daar het Roda. En Afonso Alves. En daar is hier Ronnie Venema. Hij Ugo Yildirim. En Michel Breuer. Shot er ik nog fit uit, maar ik zie ze. Assistent trainer nou bij Excelsior. Een Boy Waterman. Nog een krekt ophouden. Vrienden seizoen. Toen weer hij heel lang nog tweede keeper West bij PSV. Goeie combinatie nou aan de linkerkant. Maar Joost van Aken. Natuurlijk nog maar krekt ophouden. Dit is Oussama Assidi. Zo niet nog dribbelen in. Toch op. Is het eigenlijk volgens mij dat die techniek nog altijd er wel is. Hè? Dit is hij. Afonso Alves. Paul Bosveld.
Ja, toch wel een veeltoewicht, zoals nou echt van team Foppen. Een druk zetten van rechtop. En Radomski. Sorry, die kan nog wel houden. Ja, hè, Radomski. Dit is Samaras. Oh. Mislukt even. Yildirim. Ipri aan de linkerkant. Ja. Hij doet natuurlijk een koude trap. Dit is echt wel een aardige paas. Bij de linkerkant. Pranjic op Afonso Alves. Had hij die trap nog? Zit maar jongens, zit maar. Dat zoekt er wel graag zien wel weer. Ja, vrije trap. Ja, vrije trap. Ja, terecht. Terecht. Kenneth Otikba uit de net, maar hier is. Maar nou wil ik toch wel even zien wie die vrije trap neemt. Zo, Pranjic gaat er toch even bij. Oh nee, Yildirim gaat er toch even bij staan. Ja. Oh, hij smokkelt wat, hè. Hij smokkelt wat. Hij mag zelfs wat meer in de asdel worden. Ja. Of is er toch nog even bij staan. Maar Ugo Yildirim is natuurlijk wereldkampioen vrije trappen nemen. Hij won dat ooit in het toernooi waar je onder andere Zinedine Zidane en Jorginho. Zo soort namen. Ik zit toch nog Alves, ik nog even te lezen. Ja, wel een hele lange honger in trouwens. Doe toch Alves. Ei. Toch een beetje teleurstelt, Mark Tajan. Toch een beetje teleurstelt. Goh, wat hier die vrije trappen in de man uit Belo Horizonte. 44 hier is er niet tussen. Ja. 3 meter oer. Hij scoorde vrije trappen. Als je nog, nee, deze wedstrijd nog tijd hebben, dan mag je nog even ziekje op YouTube, ja. Naar die vrije trappen van hem. Wat jeetje, wat skeert hij erin. FC Greenzuid kan ik me nog herinneren. Uit een onmogelijk hoeken. Maar ik zie C2-bal. Zo, dit is Michel Flap. Nou kan het gevaarlijk wezen. Want ja, dat is een van de weinige spelers die nog voetballen. Dinsdag glied het uit. Goeie paas naar Radomski. Ja, dit is een gemene overtreding natuurlijk van... Assaidi weer dat. Is Radomski. Hij Gianni Zuiverloon. En Romano Denneloon. Had hij nog altijd die snelheid? Otikba, ik nog altijd actief in het Hongaarse voetbal. Bij Vasas Budapest. Trajalin transfermakker van Ferencváros. Ja, dit wie toch een panna van Zuiverloon. Denk ik. En een overtreding. Joost van Aken. Nog maar correct ophouden natuurlijk met voetballen. Toch vooral een held van Heerenveen. Toch die traaien in Cambuur in de derby. 14 blessuretijd waar het 3-2 van Cambuur. En daarna werd het toch 3-3 terug van Aken. Erik rechtop. Achter de standbeen langs. Mooi vastzet. Nee. Goed blok. Terug van Aken. Pranjic shot er ik nog fit uit, Max is. Zo. Even een versnelling hier van Assaidi. Hij bloot op een been. Daar, Yildirim, vastzet. Tweede peel. Otikba. Nee. Koek. Ei. Jeugdtrainer nou bij Sportclub Heerenveen. Even linkerbeen of rechterbeen. En dan... Ei. Ja, als hij spelers dit joggen, dan krijgt hij dat het hele seizoen nog weer, denk ik. Minder paas. Bosveld ziet er goed tussen. Als hij die helft doet, komt hij niet 0. Nee, ziet nog een sweeper in. Maar daar zit hij, hè. Hans Vonk. Man dus maar de meeste wedstrijden in het vernijde Abelenstra stadion. Ja, toch een teleurstellende Ibri van de wedstrijd natuurlijk. 0-0 nog altijd. Samaras. Van Hoording natuurlijk niks verloren. Dat is ik zo grappig. Denneboom altijd op snelheid. Ja, dit weer een gemene training van dinsdag. Dit opvallend graag net van Fluiten. Toch Roelof Luintgen. Denneboom. Nog een aardige carrière gewoon naar Heerenveen. Nog een wedstrijdspeler van Oranje. Toen Van Basten hem opraap toen hij bij NEC speelde. En intussen, zo'n 2 maanden, vertelde die van de middag. Ik vreeg hem, wat doe je nou eigenlijk? Dan zou je eerst gigolo, maar dat weer natuurlijk een grap. En hij is zo'n 2 maanden werkzaam bij Excelsior als spitsentrainer.
Die zit dus eigenlijk in de staf bij Michel Breuer, die nou ook assistent-trainer is bij Excelsior. Dus Hans Vonk. Nee, Erik rechtop. Oh, moet een kansje op Flap. Ja, dat is Boy Waterman. Dan kijk wat sneller bij dan Michel Flap. Wist toch wat sneller Michel Flap, Just wel. Dinsdag. Nou, keurig inspeelpaas op Oussama Assaidi. Goh, wat goede voetbal, hè. Goeie inspeelpaas. Oh nee. Toch net. Assaidi scoorde ooit in één wedstrijd in FC Twente zelf 3 keer. Heerenveen won die wedstrijd maar 6-2. Van een heel goed Twente toe. Volgens mij misschien kampioen was, dat weet ik even niet meer. Assaidi scoorde 3 keer, joeg 2 assists en veroorzaak ik nog een penalty. Daarna maak je een transfer naar Liverpool. Vervolgens nog bij Stoke City. Ten Lorenkaam. In dit schot van Roda. Hey, daar hebben we Johnny Jansen en Fopper Haan. Dat krijgen we zelfs te jaren kregen Johnny Jansen dat zijn contract bij PEC Zwolle net verlengd wordt. Er stond nog een dreig seizoen krijgen om er nog in te blijven. Denneboom. Zuiverloon. Radomski. Toch altijd actief in het Poolse voetbal. Vooral als agent, zaakwaarnemer. Zuiverloon. Ja, goeie vastzet. Samaras. Oeh, zit Breuer ook goed tussen. Hey. Venema in duel. Pranjic op Joost van Aken. Is natuurlijk nog wel fit. Moest toch met zijn carrière beëindigen. Denneboom. Ja, mooi hypering op Erik rechtop. Samaras. Oeh, dat wie Koniev. Die hebben we dan neemt. Igor Koniev. Ik Mats is een van mijn persoonlijke favorieten. Hij ziet van mij die ik op de boot in Akkerum mooie vaart maken. Nee, grauw. En waarom eigenlijk? Ah, dan zit op die boot en dan zie je al die man. Wat gebeurt hier? Wat gebeurt hier? Gaat hij erin? Oh, goede poging. Goede poging van Oussama Assaidi. Ja, altijd goed voor iets opmerkelijks. Maar dan zit hij op die boot. Dan zit hij al die namen te beschermen. Wat is een Koniev? Ja, ik een liedjonkje. Heel Jen toch kwam hij oer van FC Barcelona. 14 wedstrijden de spelen deze man. Koniev. Nou dus maar echt nummer 8 trouwens. En dat is bijvoorbeeld niet persoonlijke favorietje. Wat een voetballer ben je dat. Ik kan bewust net mooi aan praten van je helden. Maar ja, ik nooit maar praten sinds ze los. Speler van 94 tot 96. Van Heerenveen. 26 wedstrijden, 1 doelpunt. Ik kom naar Heerenveen nog 4-4 naar Feyenoord. En nog even naar NAC Breda. Heel gedecideerd, Dientrog. De assistent-trainer van Rick Kruijs bij Volendam. Ja, hij baalde wel een beetje. Want hij kon misschien wel de trainer worden van Heerenveen. Nou ja, Rick Kruijs dan. Daar zou hij natuurlijk mooi in. Een echte Heerenveen-man worden. Dit is een goede hypering. Van Assaidi op Daniel Pranjic. Alves. Ja, hier die trol in de maat van Assaidi, tuurlijk. Die Igor Koniev, daar is hij aan de bal. Mooi wippeke, op rechtop. Even op naar Koniev. Het is 50 hier. Goed speel. Belachelijke beslissing natuurlijk van Roelof Luintgen. Maar Koniev is daarna nog trainer, werd assistent vooral bij Hiddink eigenlijk, bij het Russische nationale team. Zelf ik nog 14 wedstrijden spelen voor Sovjet-Unie, Gos en Rusland. Want die drie namen had het voetbal aan doen eigenlijk gewoon. Had zelfs nog op het WK voetbal spelen in Amerika. Het is een mooie ballencontrole van Koe Yildirim.
vroeger, nou, die bloot nog in. Otiba. Oh, had toch achterwest. Ja, dit dat toch voetballen, man. Dit is Samaras dus. Die nog een transfer maken dus van Heerenveen naar Manchester City. Dat komt nog. Oh, een arbitragezaak doet iets. En hoe echt valt. Toen ging hij naar... Oeh, mooie combinatie, hè, Marco Neef. Nou, is ik niks verloren. Hij is nou 40. Speelde 88 wedstrijden voor Heerenveen. Scoorde 24 keer. Wie een spits was, toch eigenlijk wat meer van de linkerkant. Transfereren doen naar City. Spelen daarna nog van Celtic. En wie dat wel echt een grote man. Werd 4 keer kampioen in de Schotse competitie. Oké, dat wil je vaak maar Celtic, maar toch. Spelen daarna nog van West Bromwich Albion, Al Hilal, Rayo in Amerika. En Real Zaragoza en Samsung Spor. Dat wordt oerhellen om naar Heerenveen te gaan. Nog een tip van een Griek. Die werd in Emmen. En die koe Jan de Jonge dan weer. Dus deze jonge was hier naar Taheli. Dus dan kwam hij bij Heerenveen op jonge leeftijd te landen. Speelde eerst nog een jong Heerenveen. Mooi man als een Ray van den Bij. Jos Hooiveld. Heel goed jong belofte team hier dat. Denneboom. Is ik nog fit, hè? Ah, goed schot. Is die dat dinsdag nou geregeld op het veld zit? Nou, als die maakt die bal dan toch wat dichter bij de goal hebben natuurlijk. Ja, Zuiverloon weet niet waar hij moet kijken. Roda. Bosveld. Assaidi. Bosveld. Auw, goeie interceptie van Radomski. En dit is rechtop weer. Erik rechtop. Ja, hij is nog actief op, als trainer in Oostenrijk. De Wennerik. Branic, ik actief nog als trainer. Momenteel had er geen club. Van Aken. Dus het publiek. De klassieker. You Are My Sunshine van Afonso Alves jongt. Zo'n mooi moment wijs om te scoren dan. Roda. Interceptie van. Ja, nummer 14 die zit net op mijn list namelijk. Oh, dat is Erik Edman natuurlijk. Jawel, zit wel op mijn list. Ja, Erik Edman. Ook eigenlijk ik maar toch wel wat ruzie valt bij de club. Want hij woe valt, maar ja, Riemen van der Velde liet met zijn gauw gaan. Hij kon een transformatie naar Tottenham Hotspur. Dat die uiteindelijk ik. En had toch nog wel een aardige carrière hoor. Hij tussen 46 hier en gaat hier even overlappen. Denneboom naar binnen. Edman eroverheen. Komt die paas. Die altijd een goede vastzet. Ja, die komt met de kast in. Schot op goal. Maar deze Erik Edman die speelde toch 2 keer een WK. Eigenlijk die 2 keer selecteerd. In 2002 die er net maar uit. 2006 wol. En werden ze pas in de 8e finale zo'n keer terug Duitsland. En op het EK van 2004 speelde hij 3 wedstrijden. En in de kwartfinale, want de volgende op de pool volgt het kwartfinale. Wie die scoort. En dat wiet je in Nederland. Die wedstrijd ken je misschien nog wel in 2004 in Portugal. Want die woen Heerenveen. Die woen Oranje toe, maar 4-4 en een penalties. Goeie van de Sat. Die toen eigenlijk weer een penalty inhoudt. Edman die toen net mooi. En in 2008 scoorde hij zijn kruisbaan nog weer. Oh ja, dit wordt zijn einde carrière van Erik Edman. We spelen naar Heerenveen nog bij Tottenham, Stade en Wigan. En uiteindelijk beëindigde hij zijn carrière bij Helsingborg. Dat is een fitte Zuiverloon, dat zie je wel. Dat ze heel lang niet ophouden met voetballen. Rechtop op de Denneboom. Hij is echt nog wel snel. Zo, nou schieten. Dan Zuiverloon dan. Even ruzie met de bal. En de assistent trainer van RKC neemt het toe. Geert aan het Roda. De Noordburgmer. Venema nog altijd werkzaam bij Heerenveen.
lang bij de commerciële afdeling. Nou weer op de technische afdeling. Ze is maar een soort van coördinator. Dit is Assiri. Gaat hij weer. Ook die badje in Oerum. Let hem begin. Ja. Dat is wel lollies, juist wel. Lastig, jongen? Ik hoop het wel, ja. Nog een keer warm lopen nu. Zo. Geen blessures. Nee, dat is heel belangrijk, hè? Hami voelt niet top. Nee, maar ben je onder de indruk van het niveau? Lage tempo, maar wel een aardige niveau, moet ik zeggen. Ja? Maar dat lage tempo, dat spreekt je wel aan? Ja, dat is goed voor mij. Als laag als mogelijk, dat is wel goed. En zag je net ook die actie, meteen heeft hij weer de bal. Giorgio Samaras, zag je net die actie? Ja, ik denk dat het een sniper of zo was. Ik denk het ook. Zo'n hole in het veld, maar ja, het is wel leuk. Leuk toch? Grappig, ja. Het is vooral grappig. Nou, wat kunnen we van jou verwachten straks? Minimaal 1 doelpunt, denk ik. Minimaal 1. Zet hem op. De Zweed Lasse Nilsson. Ik bijzonder dat die Zweden tot het algemeen nog al je goed Nederlands kennen. Nog altijd. Het laat ik wil wat bij elkaar natuurlijk oké. Maar deze 43-jarige Lasse Nilsson is nog altijd net actief als voetballer, maar wel bij Helsingborg. Of in Helsingborg, volgens mij bij een amateurclub trainer. Speler van januari 2004 tot augustus 2000 Heerenveen. Toen maakte hij van 3 miljoen. Toch een aardige transfer naar het Franse Saint-Étienne. Via Elsborg nog 2 jaar in Nederland spelen bij Vitesse. Oh, Samaras. Toch mis je dan wel een beetje startsnelheid, hè? Ja, dat doe je toch altijd of terug. Michel Breuer, de onvierder. Net van Eert, hè? Ja, let het net scoren. Ja, ook met de warming-up begonnen Alfred Finn Bogason. Alfred, ben je een beetje onder de indruk van het niveau? Kan ik niet zeggen, maar het is een mooie wedstrijd voor allen. We hebben alle mooie herinneringen aan Heerenveen en het is heel mooi terug te keren. Ja, wat is als ik jou vraag om 1 herinnering te noemen, wat is jouw allermooiste herinnering aan de club Heerenveen? Ja, het goal tegen Cambuur hier thuis. En ook mijn eerste wedstrijd in Abel Lenstra was ook heel mooi. Tegen Ajax, 2 goals, 3-3 gespeeld of 2-2. Ja, ik heb zoveel goede herinneringen van Abel Lenstra stadion. Het is lastig om 1 te kiezen, maar die 2 zijn de hogerop. Ja, kan je zeggen dat jouw carrière echt hier is begonnen bij Heerenveen? Ja, dat kan ik zeggen. Niet begonnen, maar het was een grote stap voor mij in mijn carrière hier te spelen. En ja, het was een ongelofelijke tijd voor mij persoonlijk. Ja, je hebt een hele mooie carrière gehad. Er is ook alweer een punt achter gezet. Want je bent gestopt. Eigenlijk nog niet eens zo heel erg lang geleden. Want een maandje of 3, 4? Ja, 6. In september ben ik gestopt. Ik was in België bij Eupen. Maar ik had het gevoel gehad, ja, dit is tijd. En dan moet je aan hoofd luisteren. En dat was mijn beslissing, ja. Eén voordeel heeft dat wel. Je bent hier op dit veld een van de meest fitte spelers van allemaal. Heel veel druk vandaag, hè. Dat hebben ook mijn teamgenoten gezegd. Ik moet voor 3, 4 spelen lopen vandaag. Dat is ook goed. Zeker. Nou, heel veel succes en veel plezier. Alfred Finn Bogason. Ja, de clubtopscorer van Sportclub Heerenveen met 53 doelpunten. Ja, dan heb je toch Ruud van Nistelrooy, Klaas-Jan Huntelaar, Samaras, Albeck, Mark Oet, Bas Dost, Sibon, Afonso Alves. Die hoor je dus al hier onder je. Nou, dan moet je wel mooi dan bij de helft van Heerenveen. En die wedstrijd die hij op doelde, dat wiet in Ajax. Scoorde hij inderdaad 2 keer. De 1-1 en de 2-1 werd 2-2. Voor Ajax scoorde Serrero 2 keer. Die kreeg ik nog een rode kaart.
Er is een overtol met Daniel Guerrero erbij. Sven Kuups, Joaast ik nog op het veld trouwens. Philip Jurens iets spelen doen mij. Noordveld op de goal. Pella van Arnold, Zuiverloon. Arnold Kruiswijk, dat vind ik mooi naam. Hoesam Matanane zelfs nog. En dit is Denneboom. Nog altijd 0-0. Nog een lietse 4 minuten te gaan. Hij komt, hij hing het in de lof, zie ik. Als Erik recht op hem, dan maakt ze maar. Nee, pas komt in het on. En een training constateert, ja. Dat loopt toch een gezicht erin, die Roelof Luintgen. Dus de spelers die tussen ons warm brengen waar het tweede deel. Zullen we haast 4 minuten rusten. Team Klompen. Intussen een collega, want hij is journalist worden. 4 minuten rust hebben we. En tussen de tweede en derde deel hebben we nog 15 minuten rust. En naast zullen we zien naar een... twee spelers die Joert net mooi van wonen, maar net mooi van kennen. Dat vertel ik naast wel waar het binnen. T-shirtje. Roda. Michel Flap. Toch net zijn volle zoen, Michel Flap. Stelt me wel wat teloor. De jongste speler op het veld. Rechtop. Flap. Petter Hansson. Samaras. Oh, goede paas op Flap. Ieper aan de rechterkant. De Zuiverland zoekt in. Ja, dat zegt Flap net. Hansson op Koniev. Ja, 52 hier. Zuiverloon. Korniev. Radomski. Otikba. Edman. Denneboom kan die bal natuurlijk nog binnenhouden. Dan Chinoer, Ronnie Venema. Oeh, vieze overtreding. Ja, dat verregent ook. Popov lukt daar. En Makati vreeg alweer om de gele kaart. Zit wel wat in natuurlijk. De man die nooit scoorde in de Champions League, Ronnie Venema, scoorde vrij in de competitie en niet in de Champions League. Vastzet komt van rechtop. Of nog even een excuus. Rechtop. Beuer, verdedigt goed uit. Opvang terug Asseidi, zo'n counter kan komen kunnen. Ja, zit hij naar maak. Prime niet zo. Goeie bal aanname. Dan mat Yildirim nou eigenlijk wel snel Jim in. Asseidi wil dat ik. Ja, toen nou Hudder. Yildirim komt dan die paas. Dan mat er die gouden vastzet komen. God, wat hier niet vastzetten. Sa. Ja, daar komt hij. Oh, toch net. Goed verdedigd nog, denk ik. Dan weer toch Afonso Alves die bal uitrapert. Ja. Afonso Alves, jongens. Kwam ooit oor van Örgryte en Malmö uit Zweden waar. Daar werd hij kampioen. En toen won hij de zilveren schoen. Achter Totti. Scoorde liefst 44 keer in 39 wedstrijden van Heerenveen. Maakte die gigantische transfer van 18 miljoen. Nee, Middlesbrough, ja, daar werd het eigenlijk niks. Want daarna ging je nog naar jouw verschillende clubs in Qatar. En dan wie het wel kleer, ging je weer om met Belo Horizonte. Dat is een aardig paaske. Dan gaat er die goal komen. Die komt er net. Goed, keepje, terug Hans van. Ja. Op ten koste van een corner. De actie van Asseidi zelfs. En dan fluit het de skizochter Luintgen hier natuurlijk wel een extra blessure die bij Luca maakt. Maar goed, we nemen hem net kweer. Dat zijn die baalgoal, dat is wel mooi te zien, hè. Hij zaalvoetbalt ik nog altijd. Ja, toch wel best wel een aardige actie. Hier Kronenberg hem af. Nou, maar dan zijn we hier. Hoe het gong met Paul Bosveld.
Hoe ging het? Ja, als je het heel weinig doet, dan moet je af en toe wel even op tandvlees doen. Maar het is gewoon superleuk om te doen, dus even doorheen. Zeker. Nou, het ging helemaal niet onaardig. Hoe vind jij het op zo'n dag? Ja, alles komt weer even terug. Hè? Veel oude bekenden, sommige. Ja, de meeste herken je natuurlijk wel. Nee, zeker. De meeste allemaal heb je eigenlijk sinds 2007 niet meer gezien. En ook de hele opzet, hoe ze het hebben georganiseerd, ook met de opkomst, is geweldig, denk ik. Ja, toch? En heel eerlijk, Paul, want iedereen... Hoeveel grote spitsen hebben hier wel niet gevoetbald? Dan noem ze allemaal maar op. Hè. Huntelaar, Nistelrooy, Afonso Alves. Maar er is er maar één die het allermooiste doelpunt ooit heeft gemaakt. Hè? Ja, ik zag hem voorbij komen. Hij blijft wel heel bijzonder. Alleen de jongens hebben iets in de kwantiteit beter gedaan. Hè? Dus een goed verschil moeten zijn. Zeker, maar dat was ongeveer vanaf de middenlijn, hè? Ongeveer? Ja, dropkick. Roorda die hem eigenlijk wegwerkt. En, de keeper van Groningen? Ja, precies. Ik kwam precies in mijn, in mijn zone. Ja, ik denk niet na en ik neem een dropkick en ik zie hem gewoon vallen. Ik zie Samaras onderweg al juichen voordat hij geland is. Dus ja, het was een bijzondere wedstrijd met mooie goals tegen de rivaal. Dus mooie kun je niet hebben. Nee, zeker. En diezelfde Samaras die struikelde net, hè? Ja, tijden veranderen, hè. En, ook de motoriek, zo zie je maar. Ja. Ik ben niet de enige. Nee, zo is het. Heel eerlijk, want laatste vraag. Heb je er nog even over nagedacht van... misschien doe ik straks nog een dropkick als Hans Vonk iets te ver voor de goal staat? Ik moet eerlijk zeggen, ik heb in de warming-up wel een paar keer de dropkick geoefend. Maar goed, het veld lijkt wel wat groter dan destijds. Maar ik weet niet of dat echt zo is, maar zo lijkt het wel in ieder geval. Dankjewel, in ieder geval keurig 0-0. Zo is dat. Dat zei Paul Bosveld. En die komen nu bij de trainer Gert-Jan Verbeek en ik zal even Even waar is skietzochter? Nee, die begint aan zijn werk. Wacht, we rennen even naar de skietzochter, Ta. Dag meneer Luigen. Hallo. Hallo. Hoe gaat het? Wat vindt u van het niveau? Ja, je ziet dat verschillende spelers nog hartstikke fit zijn. En het is toch geweldig met zo'n entourage. Dat er zoveel mensen op afkomen. Dat is toch geweldig weer. En ik moet ook zeggen, deze grasmat is een juweeltje, hoor. Een juweeltje, ja? Ja, dat is een compliment voor de terreinmeesters. Maar het is top, hoor. En het is hartstikke leuk. Al die oud-gedienden weer. Ja, het is een soort reunie, hè? Dat is het zeker. En hoe vindt u het dat ze u hebben gevraagd om deze wedstrijd te gaan fluiten? Ja, vind ik een hele eer dat ze mij hebben gevraagd. En daar hoef ik niet te lang over na te denken. Want ik mocht altijd graag naar Heerenveen toekomen. Het was altijd prima, goede sfeer. Nou, ik heb hier geen rottigheid nooit meegemaakt. Maar 1 keer toch een rode kaart met Foppe de Haan? Ja, ik heb Foppe de Haan 3 keer rood gegeven. Maar die was niet altijd makkelijk. Maar na die tijd was het weer gezellig een drankje drinken en dan was het weer over. Maar 3 keer een rode kaart? 3 keer een rode kaart, ja. En terecht? Ja, ik laat me niet uitschelden voor L en nog 1 letter ertussen en dan L op het eind. Dus nee, maar goed, dat is vuur van het spel van hem. Maar goed, ik pik dat niet, ik hou van respect. En ja, dat was toen die tijd. En ik heb later nog wel dingen gedaan voor de Foppe de Haan, de stichting en zo allemaal. Het is een beste man gewoon, alleen met voetbal is emotie. En een scheidsrechter moet daarop anticiperen gewoon en naar handelen. Zeker. Nou ja, we spelen straks nog een keer 25 minuten. Heerlijk. Gaat u nog een penalty geven? Ja, als er de gelegenheid zich voordoet, dan wel. Maar er is nog geen gelegenheid voor geweest. Het kan toch niet zo zijn dat het 0-0 blijft? Nee, dat moet niet. Hè. De mensen moeten ook bij een aantal doelpunten zien. Maar ja, je ziet dat ze toch serieus zijn, hè, in het veld. Hè. Dat ze niet willen verliezen en dat ze gewoon... dat ze niet willen verliezen en dat ze toch erg hun best doen, hè. En dat is zo. Oh, volgens mij wil Gerard Sibon wil beginnen. Ja, we gaan weer beginnen. Ja. Veel plezier. Roelof Luintge. Dit is Gerard Sibon. Ja, spelisieel in team Verbeek. Want ja, daar had er natuurlijk mooi spelen. Of in dat team spelen. Maar ik mooi Foppe had natuurlijk onder hem spelen. Als alle spelers die hier binnen had hij mooi spelen. Alleen nog de man in Jeremion, toch dus Erik Tammer, Erik Rechtop, Iko Korniev. Maar we zullen even zien naar de opstellingen. Laten we dan maar beginnen met de Van Ros naar links spelen in de team GGA Verbeek. Mooi op de goal Boy Waterman, dus de Otto Palmaan is er op Marco Zalbeck. Waterman. Wilco Hellinga is rechtsback. Linksback is Pelle van Arnold.
Tieme Klompen en Christian Bak-Nielsen. Nou technisch directeur bij Midtjylland. Steeds centraal achterin. Sven Kuups nog altijd actief bij AA Gent. Speelt het centraal mooi. Ja, een van de grote helden van Heerenveen, André Hansen. Ja, daar is hij heel veel wedstrijd spelen. Maar scoorde ooit Levski Sofia. En Stijn Schaars. Daar is hij. Onderbal. Assistent trainer nou bij Peter Bos en PSV. Finn Bogerson speelt het eigenlijk correct een beetje achter twee spitsen. Dat zijn Lasse Nielsen en Simon. Zoals hij de opstelling in elk geval op het boert. Dit is de linksback Goran Popov. Ja, die werd niet krijgt al Tassong terug op het publiek. Hier is hij Goran Popov. Ik heb verschrikkelijk alweer maar een lakenfamilie op die boord. Wat een figuur. En ik kan je vertellen dat hij speelt het maar Lazarov op het shirt. En dat is wel een bijzonder verhaal. Want hij is agent, nou zaakwaarnemer in Macedonië. Maar het speelt toch heel Europa, vooral eerst Europa. En deze jongen hier, hij zoekt een transformatie van een club uit Kroatië. Hij werd toen in een nachtclub in Macedonië. En ja, daar wie Bran. Er zijn 59 mensen bij omkwamen, waaronder deze Lazarov. Vandaar dat hij zei, ik wil graag maar zien namen achterop mijn shirt spelen. Als eerbetoon. Nou, dat is natuurlijk een mooie eerbetoon van deze Goran Popov. Toch cultheld worden bij Sportclub Heerenveen. En dit is Schaars. Dan snel even naar die ploeg natuurlijk van Foppenhaan. Just Alfred Finn Bogerson die heeft keer maar afvlaggen wordt van Boetspul. Kenny Steppen. Dat is de keeper van Sportclub Heerenveen. Dus die maar 14 wedstrijden in het spelen had, maar die toch keeper wezen. Ja, ze mochten toch wat. Moesten toch een PFJ keeper zetten, denk ik. Ja, Boetspul, hè. Said Bakati is de rechtsback. Emmingen en Tieme Klompen spelen centraal. Goran Popov linksback. Victor Elm en Feirinen staan op het middenveld. Mooi. Filip Djuricic ervoor. Ik nog altijd actief bij Panathinaikos. Albeck in de spits. Tamer Rogs Boeten en Soe aan de linkerkant. Soe rechtop presteren. Maar ik denk dat dat net klopt. Ik denk dat dat verhoor is. Zo waarsteentjes misschien. Dit is Albeck. En Michal Swek, ja, die zit ik in het team, zag ik. Ja, Swek speelt het. Ik zie Joey van den Berg, zag ik staan. Er bent nou al wat wisselingen tappast. Mooi, hè. Dit is Stammer. Nee, Joey van den Berg. Op dit staat natuurlijk assistent trainer bij het eerste halftal. Dit is Feirinen, de Fin. Nou, trainer van FC Hanke. FC Hanko in Finland. Tammer. Said Bakati. Er zit André Hansen goed tussen. Christian Bak-Nielsen. Is ik nog fit? Jos nou Fotal. Finn Bogerson is ik nog fit. Ja, die krijgt hem. Christian Bak-Nielsen die stoomt als een Frans Beckenbauer terug. Die kan hem wel weer om. Hè. Zit nou Boenspul. Komt aan de vastzet. Met een goed uithellen. Terug Joey van den Berg. Ja, het is een eigen niveau. Zo, denk ik Popov. Zo. Filip Djuricic. Ja, daar ben ik maat van ook hoor. We gaan net maar ook voetballen, nevens mij. Maar we gaan wel maar ook voetballen. Ik vind nog maar te allemaal te praten. Maar Daniel Pran is erbij. De Balkan-connectie. Dus Tammer. Scout op dit stuit. Dit nog scout West Heerenveen. Albeck. Ja, daar komt hij. Komt er 1-0. Nee, Sven Kuums zit er goed tussen. Ik zei mooi, hè? Sven Kuums. Toch de man van de snikkelgoal. Ja, zit zelfs in de dikke Van Dalen. Maken ooit een doelpunt. Toch, Jo begrepen het wel. Het wordt dat Roelof Luintgen niet krijgt zijn mooi van weer maar de L, een tussenletter en nog een L. Bij Utrecht in de Galgenwaard kregen die bal uit een scrimmage en niet in paf. Op zijn hele delen en ja, die komt de goal in. Dus snikkelgoal. Dit is Pelle van Anholt, die ik nog actief is. Hij wil al ophouden. Bolswater. Maar hij is dit seizoen weer begonnen bij Tech. Dit seizoen al 2 keer spelertje in Harkema's Boys. Valen en linksspieler vertelde die familie. Met een eigen sportschool nou in Hoofddorp. Kuums, Finn Bogerson. Ja, vrienden hier dus officieel ophouden. Hier eigenlijk een Ierling in club meer. Toen had hij er maar een einde om bereiden. Maakt toch een transfer van Heerenveen naar Real Sociedad. Dit is Alfred Finn Bogerson. Had toen nog een lang spelen bij Augsburg. En nu afsluiten in Eupen in België. Maar toch ik voor het IJslandse team een
Aardige carrière maar maken. Nog een EK voetbal maar maken. Kunnen die bal nog binnen houden? Nee, Ebbingen zit een goed machine lief tussen Arjan Ebbingen. Oh, dit is Nielsen trouwens. Zo, daar Michael Zwek. Die ben je misschien wel een beetje vergeten. Maar ja, deze jongen die won gewoon de bekerfinale. Dit is meer Filip Djuricic. Zo, de 2 actieve voetballers. Even zien, dat kan een leuk duel worden. Speelt het nou nog bij, maar hij 23 hier. Is hij een goede snor bij Panathinaikos. Bak Nielsen op Saïd Bakati. Aardige facet. Bij de tweede peel komt Arjen Ebbingen kijkt let. Oh, dat is Anthony Leurling. Tjo, die hier nog net jongen. Die is hier net bij mij op papier. Anthony Leurling. 2 periodes bij Heerenveen spelen. Die kwamen op vrijdag Jelle Ike bij Heerenveen te spelen. Toen speelden er uiteindelijk nog 4 wedstrijden. Maar we kennen hem natuurlijk vooral van het seizoen dat de Champions League hel en de Champions League speelde. Toen weer die fantastisch wanneer hij een transfer maakte naar Feyenoord. Dit is een Koems op Stijn Schaars. Shot daar Finn Bogerson Jipkin. Komt hij hier op Iermaai keeper Steppen. En dat Stifke is ik vrij. Nee, dat is nog een mooie redding van Kenny Steppen. Haha. Je zou niks in zijn kinderen. Een goaltje zou even leuk zijn. Laat hem even gaan of zo. Maar nee, dat zit er niet bij die spelers. Vergeet het maar. Stijn Schaars maar de corner nemen. Zwek verdedigt goed uit naar Djuricic. Oh, Wilco Hellinga. Ja, komt er wel heel hut in. Koems. Nee, Finn Bogerson. En Stijn Schaars. Ik wil een aardige trap, hè. Popov. Ik zoek maar eens goed uitverdedigd. En Marcus Albeck. 50 hier in tussen, maar ziet er nog fantastisch uit. Djuricic. Mooi hoestap. Kijk net zo'n toch Leurling. Koems. Bak Nielsen. Zwek. Spelen toch altijd bij Slavia Praag B, maar je zo hier. Dat kijkt als ja, jong Ajax in de eerste divisie. Oh, mooi niet waar? Nee, kijk net. Kijkt als jong Ajax en jong PSV spelen in de eerste divisie bij Cambuur. Speelt het Slavia Praag B daar ik in de tweede divisie. En hij speelt het daar nog zo nou en dan. Maar hij won dus de bekerfinale met Heerenveen. Dat is een goede set van Tronsol. Je trok hem op... volgens mij weer op Kenneth Perez te zetten. Met er ook een beetje de wedstrijd spelen wat. Dat was niet hadden we natuurlijk hoor. Sibon de penalty erin traap. En dit is Lasse Nielsen. Joey van den Berg. Even een Zidane. Djuricic. Bakati. Tammer. Albeck. Stoet. Ja. Tammer diep. Maar daar zit toch wel even 20... ik denk 24 hier leeft die verschil tussen Van Aanholt en Tammer. Mooi ding. Bal op Tieme Klompen. Stijn Schaars. Mooi. En Koems. Oh, binnenbal Koems. Popov, daar is hij weer. Feirinen. Zwek. Van den Berg. Djuricic. Tammer. Marcus Albeck zit clear. Komt bij de tweede peel wel hè. En daar komt hij. Nee, nog altijd net. 1-0 nog altijd net. Leurling en Albeck roepen elkaar eigenlijk een beetje in paad. Nou, trainer bij de jeugd van FC Den Bosch. Hij kwam ooit door Oer. Kijk als Ruud van Nistelrooy van Den Bosch naar Heerenveen. Waterman. Het heel lang hier voetballen. En dit is Wilco Hellinga. Nog altijd een trainer in de jeugd van Heerenveen. Ik al heel lang. Speel van Heerenveen, maar speel ik nog voor clubs in Zwitserland. En van Nürnberg in Duitsland. Een aardige carrière gewoon boek Heerenveen ik.
Finn Bogason maar de vastzet. André Hansen. Dat is Finn Bogason. Als ik het te sjog dan, ik vind eigenlijk dat we nog wel een mooie spitsbroeken kennen, maar die Finn Bogason, oh, die vind wat minder. Lasse Nielsen, ja. Steppen. Ja, Kenny Steppen, dat wie ooit keeper van het IR in België in 98. En toen tocht bij Heerenveen in de leiding doel van Ime Kuiper en Henk Hoekstra. Ja, wij gaan die stap nou echt, Martin. Ja, 98 komen trouwens, daar heb je een piest in, maar die wat letter. Maar goed, maakt niet uit. En Kenny Steppen, die lutste toen naar Heerenveen aan, want die won echt een stapmaatje naar de top 3. Er zijn goede spelers zelfs, zoals Braziliaan, maar Pedro Beira en Lazaro. Die had nooit maken bij Heerenveen. En deze Kenny Steppen ik, maar hij had uiteindelijk maar 14 wedstrijden spelen in 4 tiert. Waarna hij weer rondging naar Waasland, Beveren en nog bij Zulte en Sint-Truiden spelen. Hier komt hij goed uit de goal. Dan had ik heel lang geblesseerd West. En dan had ik ooit een verhaal dat dat kwam omdat hij een jongetje op stap was weer. Dat hij naar het inkwam. Dat hij toen via een ruimpiepen naar het raam klimmen wordt, maar vol is in Hoornbruts. Steinschaars. Via Nederland nog weer in het Nederlands elftal kwam. Uurpaas op Boken, Finn Bogason. Werboekspeel. Ja, je jerde de irritatie bij het publiek. Tammer. Hansen. Ja, fabuleuze goal natuurlijk in Levski Sofia. Daar zit hij toch bij een heel soort supporters bekend om de jonge Noor. Ik net heel vol in de basis spelen bij Heerenveen. Waardevolle nummer 12 eigenlijk. Maar hij scoorde die goaltje in Levski Sofia, waardoor Heerenveen voor het eerst winteren in het Europese verband. Oh, mooi Intwa. Dat is Nielsen. Komt die. Ja, daar is hij 1-0. Mooie combinatie, mooi Finn Bogason, maar weer afvlaggen. En affluiten terug Roelof Luintge. Ja, VAR doet je erop. Dit is de beweging bij Lasse Nielsen. VAR. Mooie hypering wel naar Bakati. 42 hier in Tusken. Kwam ooit Oer Ukrains bij GVAV. Spelen toch 103 wedstrijden in het seizoen. En is daarna nog trainer West van Emmen, Jong Ajax, Reading. Zo. Een pegel. Van Popov. Maar Bakati dus, trainer West, aanvalassistent van Jaap Stam. Bij Jong Ajax en Reading en PEC Zwolle. Feyenoord, daar ik nog assistent West van Dick Advocaat. Mooi West naar Cincinnati en ADO. En uiteindelijk nog assistent West van Maurice Stijn bij Ajax. Maar op dit tijd Wurklis. Finn Bogason. Kijk dat de hut denk ik van Anholt. Ja. Juricic. Dit wie de man van Scott niet krijgt. Popov. Die werd jipjeren. Jawel. Hij stoomde daar ik altijd op de linkerkant op. Scoorde natuurlijk de eerste goal in de bekerfinale. 2020 in 2009. En had eigenlijk gezwaren van de goaltune nou van Heerenveen. Je denkt maar dat je alles mag. Oh, daar is hij. Nee, Albeck. Lekkere actiebal. Maar Goran Popov, die goaltune, als Heerenveen scoort, dan je denkt maar dat je alles mag van mij, van Frans-Duits. En dat lied werd echt 10 of 20, 30 minuten na de wedstrijd van die bekerfinale die Heerenveen won, spelen in het stadion. Hij hier nooit van dat liedje heeft. Hij ziet maar Muitersjongen op zien, nou ja, Macedonisch of heel Nederlands, Engels. Maar dat liedje, je denkt maar dat je alles mag van mij. En dat
Ja, dat werd heel erg oppikt door het publiek en dat werd heel erg omlaken. En toen zag je, ik denk 2-3 lien iemand hier bij de club, Jeffrey de Vries toevallig, die nog altijd werkt. Die zei, hey, daar was een goaltune van uit. Dat werd nou gigantisch oppakt door het publiek. En diezelfde Goran Popov is wel een cultheld. Nee, dat had ik te krijgen. Maar het feit dat hij ooit... Ja, eigenlijk is dat een heel treurig verhaal. Maar daardoor is hij wel een soort van cultheld. Dat hij ooit om Jelve Seis Mois, naar een stapjong, naar een wedstrijd Ajax-Heerenveen in de Johan Cruijff Arena. Die ze wonnen. Waarom kwam in Heerenveen op stapwest weer. Nou ja, alleen dit mis maar natuurlijk. Maar hij rierde op dat start bij een lekker bom. Het zit het verkeerd in, maar 6 keer ertoe gestaan voor het alcohol op. Dit is Goran Popov. En de wedstrijd erna, doordat ik naar Nijs kwam, terug onder Friesland, scoorde hij een goal. En wat hij maakte een beweging met zijn hand, alsof hij achter het stoer ziet. En Mats die krijgt weer die tas hangt erop Popov en maakt weer datzelfde gebaar. Toen werd hij nog op zijn vingers stikt, letterlijk tot dinsdag van, doe dat nou net. Maar goed, hij hier altijd wel zijn sympathieke uitstraling mooi. Ik kan me nooit nog herinneren dat hij net speelde. Dat ik zie Jan Everzet, interim trainer toen via de VVV. Hey, waarom speelt Goran Popov net? Dat is toch international van Macedonië. Waarop Evers zei, ja, maar niet van Brazilië, hè? Goeie slijding van Bakati. Mooi wippeke van Stijn Schaars. Jelle van Anholt. Koems. Schaars. Dat is een Nielsen. Sibon. Oh, mooie combinatie. Nou, je moet spelen, Finn Bogason. 1-0. Sportclub Heerenveen. Doelpunt. De clubtopscorer alle tijden van Heerenveen. En dat is Alfred Finn Bogason. Goeie combinatie, ik zeg maar de kissen. Oer een auto schieven. Ik woe haar zeggen tiki-taka. En dan hebben wij dik 42 minuten spelen. Eindelijk die 1-0. We spelen nog zo'n hele minuut. Omdat we beginnen aan de tweede deel van deze wedstrijd. Ze sliepen jong bij elkaar, dat hakje trouwens. Geetje Verbeek en Jan de Jonge. En Pieter Bijl. Want Verbeek zei al, of Jan de Jonge, want die bent het in Heerenveen, die hoorde net. Zei al, jullie moeten wel lepeltje liggen, want ik heb een luchtbedje al klaar liggen voor jullie. En niet zeuren. Ik sluit net uit dat de jong nog een peer brengen in Café Baknaam wordt bij deze man. Want dat wie hun club om zo'n beetje. Toch wel een oerwicht, hè, van Team Verbeek. Sibon. Zo misschien denken dat hij clubtopscorer is, maar dat is hij net. Op maar 53 is dat dus Finn Bogason en Bas Dorst en Alves zijn op nummer 2. Of op nummer 3, bedoel ik. Maar 44 en daartussen zit Sibon. Popov, aardige Iepring. Het eropkoppen van Alfonso Alves is wat minder. André Hansen dus. Sibon. Mooie babbel. Veilingen zit er goed tussen. Dit is Djuricic. Stek baltje op Leurling. Mooi trok in. Nee, dus vlaggen. En dan zit hij weer nog Nijst. Kums, Schaars, Van Anholt. Nielsen. Schaars. Ja, je helpt dus nog het Nederlandse team toen je speelde hier in Heerenveen. 3 jaar lang.
En die het zak goed bij Heerenveen. Maar eens even zien of hier nog een doelpunt komt. Nee, Stijn Schaars speelt op het middenveld met man als Kobi Jassi en Pelle van Amersfoort. Ik heb nog één wedstrijd bij Grainzoet, herinner je. En dan denk je misschien, nou, Schaars, oké, dat doet natuurlijk goede voetbal. Kobi Jassi en Pelle van Amersfoort. Ja, oké. Had de helft van Heerenveen deels van het hellen. Maar die Koen, dat is een geweldig middenveld. Echt een van de beste middenvelden die ik ooit zien heb. Die tikt een Grainzoet helemaal zoek. Popov, Schaars zit er goed tussen. Laat zien papieren om haattrainer die betellen voetbal te worden nog net. Goed baltje op, Finn Bogerson zit Zwek. Ja, nog goed tussen. Michael Zwek. Spelen vaak als rechtsback, terwijl hij eigenlijk wat meer, zoals hij nou speelt het een controlerende middenvelder weer. De trots zul je toch vaak. Heel rustig, beskien jonkje. Koe haast net zo goed Engels. Het is Michael Zwek. Kamoer van Slavia Praag en daarna ik weer rond naar Slavia Praag, waar hij dus nog altijd in voetballt. Dit is Tammer. Ja, aan Tammer denken we toch vooral om het bekertoernooi van 1993. Toen hij scoorde het in PSV kwartfinale in het oude Abelenster stadion. Toen hij een blessuretijd de 1-1 maakte. Het is in het PSV van Romario. Arthur Noeman scoorde de 1-0 van PSV. Niks aan de hand. Maar het bleef lang 1-0. Tammer in blessuretijd. Toen kwam Sudden Dead. Ken je dat nog? En scoorde Marco Roelofs in de 2. En we trok Heerenveen trok ook naar de hele finale van de beker. Toen moesten ze nog even winnen van Den Bosch. En die woen ze ik. En Savi het de eerste ploeg uit de eerste divisie die ooit een bekerfinale hellen. Die verleden ze doen maar 6-2 van Ajax. Maar ja, dat maakt eigenlijk de club. Ik wil Grut. Ik bij het Grutte publiek. Dat is nog met Heerenveen een beetje de tweede favoriete club van elke supporter. Dit is Leurling. Had een heel soort rond. Zoom, waarom is een lat? Dat slaagt het net op een Saïd Bakati. Maar Albeck is toch nog wel aardig snel. En Tieme Klomper zit er goed tussen. Ja, mooie ingooi terug Albeck. Oh, maar nou terug in. Finn Bogerson op Lasse Nielsen. Nou, Soer-Sibon Jipkeer matten. Maar dit slaat hem horen naar Wilco Hellinga. Mooie combinatie met Lasse Nielsen. Nee, André Hansen. Wilco Hellinga. Nielsen, goede combinatie. Oh, nee, goed speel werd. Sven Kuks. Ben het hoe heel lang in de Nijbouwweek in Nagelen loopt. Echt in de middle of nowhere. Zeg je op die kwingen wel. Ik ben nog een keer bij hem toegeweest voor een reportage. En hier echt een knie. Dat knie wie je echt. Maar grutter dan een hoen. Gigantisch ding hier. En dat onthoud je dan, hè, van Sven Kuks. Popov. Mooie iepring wil je, op Saïd Bakati. Romijn op Zwek. Komt dan nog de leak maken. Krijgt voor het einde van de tweede deel van deze wedstrijd. Bakati, mooie combinatie met Zwek. Juricic. Feirinen. Als speler van PSV. Juricic. Nou dus actief bij Panathinaikos is. 23 hier. Popov 5 minuut, jongen. Nee. Oh, goede bal op Albeck. Daar is hij. 1-1. Oh, dat is Erik Tammer. Erik Tammer. Goeie bal. En dus komt team Foppe de Haan op Liekense Hichten. Erik Tammer. Popov. Goede combinatie met Leurling. Die goede toestel gehad. En dan pan klaar uit van Erik Tammer. En zo passeert hij Boy Waterman.
En krijgt hier de felicitaties van Filip Djuricic. En daar is die goaltune. Dan wil ik even share naar Popov eigenlijk. Ja, Popov. Jo, daar gaat hij al. Dit is Erik Tammer. Maar we willen even shot naar linksboven. Popov. Even met het publiek bezig. Hij had het naar zijn zin. Familie Ikkel op die boord. Hij is wel kapot. Collega Arie de Boer zit natuurlijk weer clear. Had hij een doelpunt te maken? Wie zou die bij hem hebben? Nou, lekker aan het uithijgen hier. Erik, je hebt vanavond natuurlijk of afgelopen nacht veel nagedacht van hoe zou het zijn om weer te gaan voetballen in een vol stadion. Nee, en dan scoor je ook nog. Ja, heerlijk toch? Ja, dus beter kan je niet wensen. Dus, dat verleer je niet, leg maar eens uit. Dat verleer je gewoon niet. Nee, het heeft wel te maken met het gevoel voor de goal. Ja, absoluut. En dat heb je gewoon. Dat verdwijnt niet, nee. Nee, want je hebt natuurlijk nooit samen gespeeld. Oh, kijk, Maarten de Jong. Nee, je hebt nooit samen gespeeld met Anthony Lulling, maar je voelt elkaar dan toch op een gegeven moment toch gewoon aan. Nou, je zag ook bij, op een gegeven moment, had hij bijna een kopbal. Dat was een voorzet van mij. Je voelt elkaar echt wel gewoon aan. Weet je, een spits weet waar een spits hoort te lopen en wanneer moet hij lopen. En dat zie je, kun je in ieder geval wel zien. Vertel eens, hoe is het om hier weer in een vol stadion te voetballen? Ja, nee, superleuk. Dit is natuurlijk, het is het voor mij 25 jaar geleden dat ik ben gestopt met voetballen. 2 jaar geen bal aangeraakt, niet gevoetbald. En dan mag je ineens weer voor een vol stadion spelen. Nou ja, mooier kan het niet, superleuk. En dat niet alleen, je scoort ook gewoon. Ook nog, ja, heerlijk. Ja, lekker hè. Nou, ga snel de kleedkamer in. Ja, 54 jaar oud is Erik Tammer. Nou scout nog bij Ajax op dit start trouwens. 93 wedstrijden spelen tussen 1993 en 94 door die hoek aan van het Portugese Belenenses. En hij nog spelen bij Go Ahead Eagles, Sparta en Cambuur en ADO Den Haag. Wij melden dus aan het weer over een paar minuten. De rust wordt het 15 minuten en dan komen we rond bij het derde deel. Eerst even naar de reclame en dan zijn we rond bij de helden van SC Heerenveen. Welkom wederom in het Abel Enstra Stadion. We aanstaan binnen onder het tweede deel van de wedstrijd helden van SC Heerenveen. Alias in het rand van het 30-jarige bestaan van het Abel Enstra Stadion. Officieel wie dat al in augustus. Maar nu wordt het feestfiets. Zo, ja, we de opstellingen eventueel al van het tweede deel. Oeh, ja. Skikkel camera, kijkt even naar de zitkant daar. Want die opstelling heb ik nog net. Ik weet wel dat Pieter Bijl, die show weer rechts, die gaat nog net spelen. En ik de oudste man die in de selectie zit. Zo even checken, eventjes. Joost van Aken, zag ik, Pelle van Anholt. Hansson, Stijn Schaars nog een keer. Michel Flap, denk ik. Rechts achter Michel Flap, opvallende keus. Sven Kuups, Pieter Bijl inderdaad krijgt minuten. En Prangic maar ik weer, hebben we hier wel over. Oh, Sibon ik nog, zag ik daar. Ja, Sibon en Finn Bookson en Lasse Nielsen. Ja, die wie in fit. Zodat Jan de Jong de Riks in had. Nou, dat is dus de opstelling van de tweede helft. Mooi dat we dat helemaal pakken. We zorgen tussen de doellezen. Dat hier Gonwijk vaak toch het stadion knalt. Dan hoop ik dat bij het team Foppa Maarten de Jong ook op papier zit. 62 jaar is hij tussen toch Mr. Jervingen. Ian ertussen staan. Prangic, Alves, Sibon. Ze eeg je al hier wel fit. Sibon maar dus nog een tweede helft nog een deal beginnen. Sibon, dinsdag nog, die Sjoggelkoor nog geregeld. Ja, dit trio's is maar dinsdag. Gaan nog geregeld contact met elkaar. De beker
finale generatie. In de tussenstand dus. Eerste treden hebben we nog in het doelpunt. Daarna scoorde Finn Bokerson en de liegemaker wat maken toch Erik Tammer op assist van Leurling. Tjo, Maarten de Jong en Victor Ellemond waren erin. Was je het aan. Werd het nou in Aardenborn, Maarten de Jong. Nog een soort trainerwedstrijd in het amateurvoetbal. En net viert hè, Maarten de Jong. Slecht zijn carrière al bij FC Greens 2 seizoenen. Zo, hij mag nog hem. Oeh, kan hij dit verloren? Maar hij nog melden bij Arjen de Boer. Ai, wat was de mooi Arjen? Gaat het echt gebeuren, Maarten? Ja, ik zal het mooi vertellen. Hij was Victor en mij gewoon vergeten. Wat? Ze winnen hij viert om op te stellen? Ja, Victor ook, maar maakt niet uit. Nee, maar ik ga de tweede helft. Of de derde helft, wat is het? Ja, de tweede helft. Ik ben een beetje de weg kwijt nou. Nee, maar hoe is het? Want ja, dat is toch zo'n als Mr. Jereveen. Ja, en dan voetbal je weer voor een vol stadion. Hoe is dat? Ja, weet je, het is heel bijzonder. En bijzonder is, ik ben de oudste. Hè, dus dat maakt het helemaal bijzonder. Ik heb de jongens die voetballen, sommigen heb ik meegevoetbald nog. Maar ik heb ook jongens gehad bij Jong Oranje. Die ik coachte toen. En daar voetbal je nu mee. Nou, hoe mooi is dat? Ja, ik zeg het echt gewoon bij de warming-up en elke keer jou met de koord aan een hoorn. Dan zie je als allerlaatste op het hoekje en doen al je knuffels. Ja, maar dat is ook zo. En dan merk je gewoon dat er onderling toch een goede sfeer zit. Sommigen heb je jaren niet gezien, maar toch knuffel en lachen, gieren, brullen. Ja, daar gaat het toch om. Het moet een feest zijn, toch? Ja, zeker. En dat is het, hè. Eigenlijk mag je ook deze tijd benutten voor een hele goede, nuttige warming-up. Ja. Maar wij staan hier nou gewoon een interview te doen. Ja, maar maakt er niks uit. Ik ben altijd warm. Ik ben er altijd klaar voor. Nee, daar heb je gelijk aan. Maar goed, ik ben net ook al wat gedaan, dus het maakt niet uit. Altijd goed. Zet hem op. Ja, doe het. Maarten de Jong. Tjo, dit ziet er nog soepel uit, hè. De koetenbieter, wie is zijn bijnaam? Zelfs deze man is er al een hele tijd bij, hè? Hero. Was hij er echt eraan, maar natuurlijk net verklappen. Hij doet ook wel wat skillbewerkzaamheden bij de club. Victor Elm, ja, die wie ik dus ik vierten. Victor, hoe keek hem nou vierten? Ik ga er nooit in maar maken die zo snel de Nederlandse taal onder de kribbels zie als deze man. Ik geloof dat hij de trein weer bij Jereveen. Dus altijd even de vraagje, als er buitenlandse spelers komen. Op een gegeven moment, dan weet je wel, dan komt er een moment dat je nou, kijk, wel eens van, hey, mag ik de vragen al in Nederlands stellen? Want ja, in de Engels is natuurlijk flaterlees, maar het is toch lekker als je gewoon in je eigen taal praten kunnen. Maar hij komt uit Treiman. Kwam oer van Kalmar FF. En scoorde echt binnen een paar maand 3 keer Feyenoord. Eerst in de UEFA Cup Feyenoord met Kalmar FF. En kwarternij in het bekertoernooi werd Feyenoord alweer in de Kuip. Scoorde hij 2 keer met Jereveen in de Kuip in de 8e finales woen van Feyenoord. Trogong naar de kwartfinale in NEC. Maar een fantastische goal van Paulo Henrique. Hier nog bij wijze kind trouwens. Hele finale in Volendam. Scoorde Pranjic nog een belangrijke goal in Volendam. Maar Victor Elm die hellen dus ik de finale. En we niet natuurlijk spelen in de basisploeg ik van Trotsoljet. En wie een middenvelder. Komt hij nog naar AZ. Dus laat zijn carrière nog weer al bij Kalmar FF. Waar hij uiteindelijk nog voetballen wie mooi David Elm en Rasmus Elm. Dat is zijn broekers. En wen het nou op Mallorca. Werd hij Zweedse lesje uit aan Zweden op Mallorca.
Ik schat in dat we nog zo'n 4 minuten de tijd hebben om te beginnen aan die tweede deel van de wedstrijd. Wij gaan nog even naar de reclame en komen daarnaast weer bij Jo waarom. Onsa. Welkom waarom in het Abel Lenstra Stadion bij de wedstrijd de helden van SC Heerenveen. Allereerst ter ere van het 30-jarig jubileum van dit stadion. We beginnen Assen met de tweede helft. Maar naast mij zit Michael Dingsdag van team Geert-Jan Verbeek. Nou, het gaat best aardig, toch? We hadden wel wat meer mogen scoren nog. Ja, maar dat ligt niet aan jullie, hè? Nee, ik denk dat het arbitrale trio het een beetje te serieus neemt. Ja, jullie helemaal niet, maar het arbitrale trio wel. Ja, nee, op zo'n wedstrijd moet je gewoon genieten. En eigenlijk moet de stand gewoon 5-6 zijn of 6-5. Maar uiteindelijk moeten er meer doelpunten komen. En als het dan kantje boord is, we hebben geen VAR, dus dan moet je gewoon door laten gaan. Maar eigenlijk, Michael, we zijn nu 15 jaar verder. Er is echt niet zoveel veranderd, hè? Want je loopt nog steeds te zeuren op de arbitrage. Dat verandert niet, hè. Als je wil winnen, dan maakt het niet uit hoe het gaat. Maar je moet gewoon die wedstrijd over de streep trekken. Zo is het. Hoe vind jij het om hier weer te staan in een vol Abel Lenstra Stadion? Ja, nee, het is fantastisch. Ik heb een tijdje in de gaten gehouden. Toen was het de kaartverkoop nog niet zo heel groot. Weinig opkomst. Of tenminste relatief weinig opkomst. Maar als je nu ziet, dan is het bijna uitverkocht. Ja, zeker. En van welke speler geniet je nou het meest? Is dat Georgios Samaras die struikelt over de middenlijn? Of Assaidi die daar tegen de boarding aan knalt? Nou ja, Samaras deed in Dennenboom wat we in de bekerfinale tegenkwamen. Dus ik was wel blij dat hij even struikelde. Hoef je niet zo ver achter hem aan te rennen. Maar goed, kom je er straks nog in? Ik denk een minuut of 5 en dan gaat André Hansen eraf. Oké, want je oogt fit. Ben je ook fit? Ik heb me expres goed voorbereid. Ik heb 3 weken bij Volendam meegedaan. En Patrick Busby wilde bijna een contract aanbieden, maar hebben we maar niet gedaan. Oké. Heel veel succes. Dankjewel, Michael Dingsdag. Die komt dus Assen in de ploeg. En de spelers staan al hier over kleer. Ik zag Stijn Schaars kleersteen bij de Oude Traap. En dan beginnen we bij de tweede helft. De tweede keer 24 minuten. Allier onder leiding van skizochter Roelof Luigen. Nou, ik heb nice. Want we gaan net 24 minuten spelen. Maar 30 minuten. Ja, op fysiek van beide trainers gaan we nou naar 30 minuten. Ik ben benieuwd hoeveel hamstrings er nog afgescoord worden. Maar goed, niet met de gok. We zijn nou toch. Ik zag Boy Waterman op de goal. Bij team Foppen. Ik zag Breuer centraal achterin. Joost van Aken, Pelle van Anholt. Ik zag André Hansen, Sven Kums, Branjic, Stijn Schaars, Pieter Bijl. Zelfs in de eerste minuut maatje, 60 hier in Tusken. Sibon en Alves in de spits. Sibon en Alves in de spits, ja. Dat is toch echt smullen. Ik zag bij team Verbeek Kenny Step op de goal. Ik zag linksback Goran Popov. Maarten de Jong centraal met Petter Hansson. Rechtsback Bakati, Victor Elm op het middenveld. Radomski, Michal Swek. Anthony Leurling, maar ik nog even dan. En in de spits Albeck. En rechtsboeten is Giorgio Samaras. Ja, dan hebben ze alle 22. Nou, dat is mooi. Dus Alves, Pieter Bijl. Speelde toch heel lang van Sportclub Heerenveen. Net zo heel lang in dit stadion. De Swek. En Popov. Die wil dat er in jip zit. Komt bij Victor Elm. Ja, Pieter Bijl speelde maar liefst 346 wedstrijden voor Heerenveen. Maarten de Jong speelde er nog meer. Speelde naar Heerenveen nog weer voor Utrecht. Bij die Europees spelertje Real Madrid onderhoren, Pieter Bijl. Kan we waarom bij Heerenveen nog even bij Go Ahead Eagles. En bouwde al bij, jawel, SV Urk. Oeh, daar komt hij Alves. Nee, kijk net.
Afonso Alves. Wie dus nog Braziliaans international. 8 wedstrijden spelen van Brazilië. Doe hij bij Heerenveen spelen. Hij maakt zijn debuut toch in te vallen van Kaká. Ja, ik kan je er dan niks bij voorstellen. Wat een speler van Heerenveen international is van Brazilië. Oeh, goede bal daar op. Marcus Albert Tinkerom. Volgens mij valt het mooi. Ja, het is jouw de Gersmaat schuld. Roelof Luintgen zou nog het Gers van Heerenveen er heel mooi bij laai. Pranjic. Die dus een transfer maken naar Bayern München. Van Heerenveen naar Bayern München. Maak ooit die Panenka. Het is een AC Milan. Heerenveen is hier al 3-0 achter. Pranjic mocht een penalty nemen in de... Nou, het zult West 28e minuut of zo. En hij skeert die bal erin via Panenka. Dan winnen er een paar spelers van AC Milan. Nogal leuk. Hé, daar is hij, Alves. Nee, dan mist hij toch de balcontrole. Ik kan me nog herinneren dat Afonso Alves presteert wel bij Heerenveen. En dat mijn collega Arjen de Boer vreeg van... Hey, kun je even een paar balletjes hoog houden? Gewoon even van het shot. Dan kunnen we dat even mooi nemen in de reportage. Maar die balletjes die moeten mooi. En vervolgens skeert hij de ine naar de orenbal erin. Dit is Bakati. Op Albeck. Ja, mooi verlengd naar Elm. Webberom? Nee. Net Webberom. Van hier in Zweet naar Oren Zweet. Net maar ook een voetballeer natuurlijk. Maar niets. En dit is Maarten de Jong. Ik ben in Arnhem. Zo net zissen. Ik denk misschien, hey, dat is toch een echte Fries, maar nee. Voetballer altijd bij Nijverdal. Kwam toen hier van de Sios. Speelde bij Nieuwe Schoot en werd toen oppikt door Heerenveen. En daar werd hij met de horen 3 keer speler van het hier. Had ik soort functies nog gewoon bij de club. En zelfs ik nog bij het Jong Oranje van Fobbenhaan. Breuer. Pranjic. Wie een paar man Linek, Daniel Pranjic. En toen zei hij... ik zou hier wel heel graag nog eens een keer trainer willen worden. Hij is ik trainer op dit stukje in club. Had actief was hij in Cyprus. Waar hij zijn carrière afsluit. En nog bij een paar eerste Europese clubs. Bosnië onder oren. Dus Daniel Pranjic. Speelde naar Heerenveen dus bij Bayern München. En ik nog bij Sporting Lissabon en Panathinaikos. Dit is Victor Elm. Die nog elke zimmer bij waarom komt uit Zweden bij Machine Been. Nou, hij bent nou dan in Spanje. Om naar Nazan te gaan. En ja, die naam hebben we jong nog net neemt. Nazan. Toch een beetje de mem van de club van SC Heerenveen. Vluchtte ooit uit Armenië naar Heerenveen. Lang linie tussen alweer. Ik denk 20, 24 jaar in. Dan is van een heel soort voetballers. Zoals Hakim Ziyech. Maar ik... Drioets die nou bij PSV speelt. Maar nou ik van Gurboes die er heel vaak is. Ja, een soort van voetbalman. Dat weet ik van Soleimani en van Pranjic en van Popov. Ah ja, ik ken hem wel een hele rie getrokken in. Dit is Popov. Zo. Ik heb 3 meter ijst. Ja, Alves namen ze altijd van deze afstand. Die een soort penalties. Dan wist je van tevoren al die erin ging. Sibon die duel met Maarten de Jong. Ja, dat scheelt even. Maar dat hier goed speel. Ik ben echt oprecht nul kwijt over dat hij moet speelstien in zijn wedstrijd. Dat is toch wel heerlijk om uit te zien. Elm. En zit nog fit, joh. Je kan alles. Popov, wegzitten. Iets te ver doorgedrukt. Deze actie. Sibon. Kan 3 keer weer om bij Heerenveen. Mooi een
dikke prima openings, maar ik zie hier op Prijniets. En de vastzet komt net om bij Afonso Alves. Dus het hele Abelenster stadion toch dik, Santje 1000 man. Het is lekker vul, vind ik wel hier. Stingit. Geniet het van deze jong. Zo nog een eerder ronde wijzen trouwens in de eerste race. Maar die kwamen me net. Ik denk, hé. Van Brian van der Bussen. Hij is je wol. Hij komt bij de wedstrijd nog op field op. En zo een eerder ronde dan bij Johan Hansma. Maar nou ja, is net er ook om. En zo zijn er misschien niet wel namen waarvan je denkt, hé, ja, die hier misschien ik nog wel hier net mistien. Is dit keer moet spelen? Nee, nou, Sibot shot ik even. Schaars. Alves. Dit helemaal de wedstrijd van Alves. Zou je eerlijk maar weekwijzen. Maar zo zijn er misschien ook wel namen van spelers waarvan je denkt, hé, die hier had ik van verwachten. Nou ja, er is ik wel een rietje spelers dat echt wel vreeg is, zoals Daniel Jensen. Had een weekelien ongeveer toch als Sissermatten. En de gebroeders de Nooijer, Gerard en Dennis de Nooijer, weet ik van dat ze wel vregen binnen. Hoe ik wil komen, maar alle twee een club op in het amateurvoetbal in Zeeland. Ja, die had natuurlijk gewoon een verplichting dit weekend. Ola Tobias, die had hetzelfde voor, trainer van Ajax amateurs. En zo zijn er nog wel wat spelers die gewoon actief binnen. Ik weet net of die vregen binnen, ja, maar een Dumfries die natuurlijk net mist hier. Maar ja, die speelt het nog altijd een Ruud van Nistelrooy. Maar die is trainer bij Leicester City. Nou ben je natuurlijk wel vrij, dus hier wordt ook nog een tikje dan. Maar goed, als het wat drok hebt, kan ik me zo voorstellen. Jeffrey Gouwenleeuw speelt het nog altijd in de Bundesliga. Bij Augsburg is hij tussen de speler, een Nederlandse speler, maar de meeste wedstrijden in de Bundesliga. Jeremias Juste speelde bij Sporting Lissabon. Nou, zij kun je wel eventjes trok in. Je moet er toch wat meestal moet kiezen. Je kunt er namelijk net 100 in doorgaan. Binnen uiteindelijk 40 worden. Al is Soleimani nog Ajakken. Tja, dat is... Oh, ik zie nou op het scherm weer in het stadion trouwens. Dat is Brian van der Bussen. Het tempo is wat doet de wedstrijd. Zo, daar is Brian van der Bussen inderdaad. En het publiek zongt dit. Goeie sliding daar van Bakati. Zelfs van Koenik wel uit die tijd. Altijd een opkomend van de rechterkant. Zwek, Samaras. Dit is goed speel. Ja, komt ik net om die paas. Joost van Aken zit er goed tussen. Op Pieter Bijl. Ik nog trainer was bij Harkema's en Boys. Alves. Voel die duel, maar de koeterbieter van Jervin. Ai, Pieter Bijl. Hoe die bal net controleren. Ik zag bij de bank Finn Bogerson moet de dugout staan en Lasse Nielsen. Die stien toch ik op het papier van Verbeek, meen ik. Elm. Oh, de tiende wedstrijdwissel, zag ik. Daar maar wel even opletten. Alfonso Alves gaat eraan en Finn Bogerson en Lasse Nielsen komen erin. Alves in dat geval A. Nee, Nieuw-Noordwer. Maar het Alves lied. Toch wel echt een klassieker. Goed botje. Hier op Finn Bogerson. Die maakt een maatje. Die maakt het er net.
Ja, dit weer is het een 100% goal. Wat een spitsen had Heerenveen toch gewoon ongelooflijk. Wat ik niet in de kijk wat Nammen. Maar Mark Oet is er net. Bas Dost is er net. Sakir kan spitsen natuurlijk nog wel even trokken in. Albeck. Goed schot. Hij zwaarde voor de 1-0. Hij zwaarde Jericho op. Fabuleuze wijze voor de 2-1. Ja, mooi dippeke. Ik ken die steppen shot nog even naar. Ja. Maar dit seizoen bij Heerenveen, bij Team Foppen, Joey van den Berg. Ik zag Radowski gaat eraan, Bakati gaat eraan en Petter Hansson gaat van het veld. Zuiverland komt er ik bij. En Feirinen is er ik bij kwam. En Hans Vonk is ik in het veld kwam. Ja, heel goed. Voor Kenny Steppen. Maarten de Jong. Fout lezen van Houta. En weer onder de rechterkant Gianni Zuiverloon. 28 hier in Tusken. Speler van 2006 en 2008 voor Heerenveen. Het schot van Victor Elm van Arston. Bijna een riege klusspeler en hij zit nog altijd in de voetballerij. En dit is de 64ste minuut van de wedstrijd. En een eerbetoon aan de man die de namen van het stadion joeg. Abe Ledstra. Hij is 64 jaar geworden. En vandaar dat kiezen is voor de 64ste minuut van dit duel. Voor een ovationeel applaus voor de grootste en de beste voetballer aller tijden van Sportclub Heerenveen. Als speler van Heerenveen natuurlijk, maar ik van het Nederlands elftal. Mooi te zien dat het publiek ik ontroert. En dat de spelers er zelfs. Dat de spelers eventjes van bij stilstaan wordt. Roda. Het idee dat er weer wat wissel staat pas binnen. Sjoerd van Aken, dan hebben we niet in. Dinsdag en Breuer nou wel. Ach ja, mag het alleen net vol doen. Ronnie Venema. Goeie sliding hier van Maarten de Jong. Ik zei al, een fout lees. Krijgt het respect van Lasse Nielsson, Jostik. Mooi. Ja, de clubtopscorer alle tijden is Finn Bokersel. Maar de spits die toch wel het meest indruk maken had, die zit nou bij Arjen de Boer. Ja, en dat is vanzelfs Afonso Alves. Afonso, what's it like to be back here at Heerenveen? Yes, I'm very happy to bring back here. And I hope fans enjoy this game today. Do you enjoy it? Yes, I enjoy. I'm very happy. And
Who scored? Penalty. I don't know. Penalty. Yes, penalty. You should go in. You should go in now. No, not now. When you think back about Heerenveen, does it bring back memories? Yes, I have good memories from here. It was my best moment in my career. I'm very happy to be here again. Is there one specific game, one specific moment that you immediately think about? Yeah, I have a lot of special game against Heracles, against Feyenoord. Look at the penalty. Oh, he missed. Samaras. Yes. But special against Heracles. 7 goals. Yes. You will never forget that moment. I never forget this moment. It's very nice to have you here. Enjoy the match. Thank you. Ja, in Engels wie doet iets, wie vind je net zo goed. Zo, dit is de penalty van Georgios Samaras. Ai. Nijst. Hier de league maken wijze matten. Ja, rekken maar dat zijn jongen er echt een wel van baalt. Ja, zo'n jongen. 40 jaar niet tussen. Die penalty die werd toen toch luid gegeven. Ja, de publiek nation luid geweten uitslag al. Dat is wel wat humor. Dus nog altijd 2 doelpunten van man van de wedstrijd om nou te halen. Alfred van Bokerson. Ai, Popov. En kan Heerenveen het inspelen? Nasse Nielsen, verkeerde paas. Samaras is wat wisselen, Jerk nou. Mooi. Dit is Lulling. Had nog een beetje snel iets vol. En het schot in de lange hoeken komt er net. Maar hij komt weer Roerijn. Anthony Lulling. En binnen Peer Vries niet op het veld zin. Roda is er hiervan. En die oren die is nog altijd actief bij FC Twente. Harry de Boer. Ja, en dat is Michel Flap. Michel, er mocht dus 10 minuten mooi wand kwartierken van FC Twente. Ja, ik mocht volgens mij een kwartiertje, zoiets. Een kwartiertje, 20 minuutjes, ik weet niet. En wie één belangrijk ding, zwaar je. Dat ik fit blijf. Dat ik heel blijf. Daarom dribbelde ik niet te veel. En pas vooral op van Goran Popov. Ja. Maar ik hoorde, die zit bij mij in het team, dus daar was ik al niet bang voor. Ja. Hoe is het? Want jij bent natuurlijk een van de weinige jongens die echt nog actief is. Ja. Maar hoe is het om deze wedstrijd mooi te maken? Nou, het is denk ik een hele grote eer dat ik hier mee mag doen. Op een gegeven moment kwam ik hier links door. En dan denk ik, ja, ga je naar de goal? Maar nee, dat doe je niet. Maar ik moet Filip Juricic speelt nog, Sven Koem speelt nog. Er zijn wel een aantal die nog spelen. En ik moet zeggen, Finn Bokerson en Lasse Nielsen die willen ook nog wel redelijk rennen volgens mij. Dus ja, mooi. Prachtig om mee te maken dit. Bepaalde jongens ben ik gewoon nog echt heel erg fit, hè? Ja, ik moet zeggen, ik zei dit in de kleedkamer tegen Albeck. Die heeft nog wel gevoel in zijn voeten zitten. Ja, hij is mooi. Dat is echt mooi. Geen 50 hier, maar dat is knap, hè? Ja, heel knap. Ja, die heeft echt nog, gewoon nog flair. Dat vind ik mooi te zien. Ja. Ik ga even naar de Wortman. Dat is Filip Juricic. Oh, doe. Ja. Oh my god. Almost. How is it to be back here at the Heerenveen Stadium? No, it's very nice. It's how can I say? Remembers me on some nice memories I have, and it's a big pleasure to be with all guys here. Is there one specific memory that immediately comes into your mind? Yeah, a couple of them. I scored my first goal here, first assist here, so everything was here. So a very special stadium and a very special club for me. Yeah, because you had a wonderful career where you played in Italy, Sassuolo. Yeah, exactly. I was like Sampdoria, 7 years there. I was a little bit England, a little bit Belgium in Anderlecht, a little bit, and now I'm in Greece. A little bit enjoying, I can say. Panathinaikos? Yeah, it's a good club, very big club with a big base of the fans, and I hope I still can play a couple of years. Yeah, really? Yeah. You're fit? Yeah, I feel good, and we will see. I heard a rumor. Yeah? The rumor is maybe you're coming back. Maybe, you never know. To Heerenveen. You never know. When I saw Johan Hansma? Yeah, exactly. Behind the sport director, I said, you never know. You know? Well, that would be a big surprise. Filip Juricic back to Heerenveen. Yeah, that sounds nice. It sounds nice. Are you going to play? No, not anymore. So not anymore? I'm finished for today. I thought you were fit. Yeah, but
not fit enough. Thank you very much. Bye. Ja, de Cruijff van de Balkan werd hij wel neer toen hij kwam. Dat was van die lekkere bijnamen van de speler. Om er wat druk op te lezen. Het al een heerlijke trans van maken. Dat hij van januari staat het zien. En de simmer van Totus Tretje van Heerenveen. 110 wedstrijden spelen, 28 goals maken. Zie ik je de goals in NEC nog even op. Ik zie hem nog zitten daar op de tribune en dat hij die actie maakt. Die een heel bijzonder doelpunt vond ik. Hij maakt een transfer naar Benfica. Ja, hij zei vanmiddag ik nog. Dat wie de druk, Sangrut de club, dat hier wel even het oors. Maar daarna ging hij van Benfica naar Mainz, Southampton, Anderlecht, Sampdoria, Benevento, Sassuolo. En nou dus bij Panathinaikos. Wat ik al twee ben. Maar er is nog maar 23. Nog een contract na dit seizoen van een ier. Maar ik zou zeggen, ach ja. Oké, je spelen onlangs nog in de 8e finales van de Conference League trouwens. Dit is Albeck. Hier komt hij. Hier komt hij. De blikbakker is er van Erik Tammer. En zo gaat Wim Bogerson 12 op pantoffel. Dan gaat Erik Tammer ik 12 op pantoffel. 2 spitsen en 2 doelpunten maatje. Dat is toch lekker. Goeie paas hier van Anthony Leurling. Die eerste, nou de voorassist jouwt. En Albeck jouwt de echte assist. 54 hier, die tussen Erik Tammer. Ja, dit is heel veel Bogerson net leuk weer, hè? Nog een liedje samen op de begin. Zo, aardige actie wel van Nielsen. Zuiverloon goed verdedigd. Volgens mij zoek ik beginnen om het verhaal over Zuiverloon. Dat die begeleid nou spelers mentaal in de betellenvoetbal. Had een bedrukken, maar ik geloof het zo'n braafheid even snel op in hollen. Waarbij die en spelers begeleid. Toch mooi. En dus net zakelijk en financieel en maar gewoon op het mentale vlak. Als wij in de put komen, ik van Nij hun carrière. Dit schot van Leurling ook nice. Roda is maar Henk Vrezer bij RKC dwaan om een moeilijke klus. Komende wedstrijd ben al ja belangrijk. Pek Zwolle uit eerst naar Johnny Jansen. Daarna had hij een stuk of 3 jaar wedstrijd waarvan je zegt, hey, die mag je dan eigenlijk punten pakken. Het zijn ploegen niet het rochte richtje. Wildriem, Vonk. Net meer actief in het voetbal, Hans Vonk. Ben je natuurlijk technisch directeur bij Heerenveen. Maar Hans Vonk is nou actief bij Hans Vonk Travel. En dan kun je een reis boeken als je van golfvaren, safari en wien. Dat is een beetje de combinatie. Nou, ik denk dat ik hem naar dit stukje reclame nog een tikje stuur. Dit is Zuiverloon. Joey van den Berg. Zwek. Leurling. Stekbaltje. Nee. Van den Berg dan misschien nog. Een bijzondere carrière. Hè? Dit is Joey van den Berg. Van de paas van naar Elm. Kopbal. Leurling. Ja, zie je net bepaald op de kop. Maar ik heb me net herinnerd dat hij een kopgoal maakt had. Ja, misschien wol je weer er net. Ik zit me nou te bedenken trouwens dat we nog één speler die ik een aanmelding dienen had. Leroy Echtelt. Maar is even dat dit het 2-3 wordt. Oeh. Van Bogerson, krijgt net. Nee, Nielsen. Met een hongerrekker zuid hij. Zo eens even zien of ik gelijk had. Lasse Nielsen. Kan ik hier waar naar boven rellen. Ebbingen. Nee, Zwek. Nee, Veirinen. Nee, Zuiverloon. Boeding in 2. Krijgt er was nog. Oh, mooi oorstapje. Wel Leurling dan. Nee.
Ja, aanmelding weer dus van Soleimani. Ik echt die eerst op het rietje en ik Radoslav Samatsic die op het papier. Zit ik nou nog te bedenken, die ben er net bij. Misschien denk ik wel, een grote naam, John Dahl Thomassen bij Gleeks. Nou ja, die is coach van Zweden. En die hebben we nou in het landweekend. Ja, dat is wel wat lastig allemaal anders is natuurlijk. Ik denk dat die Ooskaan weer. Dinsdag naar Pieter Bijl. Naar Pranjic. Roda. Dinsdag. Tim Bokerson. Pranjic. Bijl. Ja, vastzet op Nielsen. Oh, mooi goal. Assist Pieter Bijl. Doelpunt. Lasse Nielsen. Ai. Ai. Met gevolgen heb ik het idee. Ja, zit hij er toch net tegenaan op, Jer? Joey van den Berg. Komt net dat Hopland opletten. Krijgt hij dat man die als ze de eerste training hebben bij Robin Veldman. Krijgt hij dat hier? Hé, Lasse Nielsen. Komt hij? Dit wiel aan kous, dat is mooi. Ooit ontstien van Marcus Albeck. Zo. Bijna een omhaal van Marcus Albeck. Als je haar maar goed zit, hè. Connor Gaunaam. Ja, Elm had er nog zin in. Doelpunt? Nee. Nog een minuut. Van Team Foppen. De nederlaag van Foppen Haan en Johnny Jansen. En een overwinning van Jan de Jonge en Gert-Jan van Beek. Het liep er wel op. Roda. Ja, toch vooral denken bij Roda altijd om die bal die hij nog van de Lina had. Dat zijn FC Twente in de bekerfinale. Oh, wat een belangrijk moment weer dat. Sangoe eerste helft speler. Roda kwam in het veld. En ik denk zelfs in blessuretijd dat Twente nog op goal schiet. En dat Roda die bal van de Lina had. Hoor ze weer, de wedstrijd op die West. Mooi in twijfel. Zuiverlo. Komt hij nog de treien? Nee, er zit Breuer nog tussen. Joey van den Berg had er nog zin in. Nee, dit is een boetspeel, maar ze liet het er ook in. En dan komt hij dan toch. Feirinen. Die kunnen we dat toch ik wel. Feirinen alsnog. Ja, mooie actie. Oh, nee. Stifke krijgt oer van Mika Feirinen. Volgens mij is hij of Feirinen. Ik denk dat we het goed uitspreken. Hier weer die gewoon beter bekend als Mika Feirinen. Toch een aardige carrière gewoon. Naar PSV. Ik kwam daarna nog weer rond bij Heerenveen. Als dit een goed spul is, maar het toch. Het is nou alles of niks. Oh, Nielsen. Nee. Komt er nog een corner. Want had Jaloeri tussen Hoorn. Maar Roelof Luintgen lit er ook in. Roda. Zoek in inderdaad. Nou! Hartstikke ketser van Vonk. Maar het werd een mooie redding. Ja. Wat is het? Ja, serieus ik. Zakeren we hem. Dat hij fit is. Poeh. Zuiverlo en ik. Die doet nog wel wat high intensity sprints. Dinsdag. Roda. Yildirim. Nog international Westen, Yildirim. 1 wedstrijd spelen.
In een zwart-wit shirtje, racisme. Op White Hart Lane, het stadion van Tottenham Hotspur. Ja, intussen helemaal vernaaid op hetzelfde plak. Maar het is in Engeland. Ugo Yildirim. Roy Berends en Luciano Nasting. Stijn Schaars, die haalde ik al hier het Nederlands elftal in de periode bij Heerenveen. Talan natuurlijk, ik nog. Ik wil denken van, hé, waar is die? Maar ja, die is dus assistent trainer bij Jong Oranje. Die ben op paard nou. Of zie je er echt wel bij, West? Oh, dit is een penalty. Breuer, ja. Domme overtreding van Breuer, hè. Op Marcus Albeck. Samaras is van het veld af. En dus gaat hij van een hattrick. Erik Tammer. Hij eerst hem op. Ronnie Venema praat nog even op hem in. Had dat nog invloed? Boy Waterman op een goal. Erik Tammer van zijn treden. Dit is een wedstrijd. En de draaien. Ja. Draaien. En daarmee eindigen we deze wedstrijd van deze fluitsignaal van scheidsrechter Roelof Luintge. 3 doelpunten van de grote man van deze wedstrijd. Maar we toch wel steeds Erik Tammer. 2 doelpunten van Alfred Finn Bogerson en Lasse Nielsen zwaar ervoor. Dat we toch genoten hebben van 3 heerlijke delen van deze wedstrijd. Bij de helden van SC Heerenveen. En dan komt hij weer. Door een pop-up nummer. De goaltune van nou. Frans-Duits. Hij had de bal, hè, Erik Tammer. Ja, die mooie haar, hè. Zullen we het een erehaag toont. Dat is mooi, toch? Mooi, de bloemen van spelers aanst. Oren Erehaag van Henk Brugge. Ik weet niet of die er is, maar... Mooi dat de al goed. Die spelers hier ik van genoten hebben. Dat is wel duidelijk. Zo Johan Hansma intussen ik op het veld, tussen de technisch manager. De volle lijst van zijn heup vertelde erom echt maar van. Want ja, hij zal het nog wel even druk hebben de komende tijd. Hè? Zo simpel is het. Had hij tussen de trainer ondersteld, Robin Veldman. Ik als jeugdtrainer bij Heerenveen, wie ik nog videoscout bij Heerenveen. En nou komen de man die op het veld. We bellen ik nog eenmaal in de podcast trouwens, komen de man die. Arjen de Boer had intussen weer in van zijn camera lusten. Stijn Schaars, hoe is het om weer terug te zijn? Ah, dat is geweldig. Zo met oud-voetballers bij elkaar. Gelijk goed voor de wedstrijd, de gezelligheid en dan zo even spelen met elkaar. Ja, mooi. Ja, mooi. En ik zag de spanning in de slotfase op je gezicht. Ja. Dat is leuk. De mensen komen voor doelpunten, dus uiteindelijk hebben ze die gekregen.
Ik denk dat het leuk is voor de mensen ook om iedereen weer zo te zien. Ja. Hoe vind jij het eigenlijk om al die oude mannen weer te zien van vroeger? Nou, kijk, normaal denk ik van het moet niet te vaak, maar zoals nu in zo'n interlandbreak. En dan, ik moet zeggen, complimenten voor de organisatie. En iedereen zo bij elkaar brengen is nooit makkelijk. Maar het is wel mooi zo. Ja. Want hoe kijk jij zelf terug op jouw periode bij Heerenveen? Want jij hebt uiteindelijk wel gewoon oranje gehaald, hè? Toen je bij Heerenveen voetbal. Ja, kijk, ik ben daar toen weer bijgekomen, hè, dus dat is mooi. Nee, ik heb hier een goede tijd gehad. Vanuit PSV hierheen gekomen om weer te voetballen en om nog een rol van betekenis te hebben naar de groep toe. Ja, ik denk dat we 3 mooie jaren hebben gehad. Talentvolle spelers, goed publiek. Dus nee, dat was prima. Leuk. We hebben van je genoten. Dankjewel. Ja, Stijn Schaars, nou assistent-trainer bij PSV. Dus mooi dat hij een tijd voor had natuurlijk. Ik in die drokke tijden. Al is het nou interlandweek, nu is hij vrij natuurlijk. Maar toch mooi dat hij de tijd neemt om meer dan ik even nog naar dat te komen. En op ieder geval weer heb ik een gevoel. Ik kan mooi nog wel eens waarom hier als trainer. Ik weet niet waarom. Ik wil goed over voetbal praten. Dat hij van sommige mensen de erehaag wil maken voor de man als Sibon. Hier mooi Johnny Jansen en ik. Ja, waar is die voor ons seizoentrainer? Sibon scoorde ooit nog tegen Heerenveen in de bekerfinale van Sanjon. Maar goed, dat had hij daarna heel fijn goed maken. Maar als in doelpunten. En natuurlijk die belangrijke penalty uiteindelijk in de bekerfinale van Tartus het Jochen. Nou, golftrainer trouwens. In Jouwert. En een Green Ster. We gaan weer om naar Arjen de Boer. Ja, ik sta op het veld naast de doelman Brian van de Bussen. Brian. Goedenavond. Ja, goedenavond. Goedenavond. Hoe is het? Ja, je kon helaas niet meedoen. Wat is er aan de hand? Nee, ik moet onder een mes. Binnenkort moet ik heupoperatie ondergaan. Dus ik kon jammer genoeg niet, of het risico niet nemen. Dus heel jammer, heel jammer. Heel jammer. Is dat een blessure die je hebt opgelopen hier bij Heerenveen? Nee. Dus, jaren daarna, in mijn laatste jaren van mijn carrière, 39e, heb ik dat beginnen voelen. En, dus ja, maar nu is het tijd voor een nieuwe heup, zeg maar. Hè? Dus, ja. Dat is ook goed nieuws natuurlijk. Ja, maar ik ben nog maar 43, hè? Dat is best vroeg, man. Ja, dat is wel een beetje jong. Wel een beetje jong. Maar dan lopen we hier in een vol Abelense stadion. Ja, je voelt je 15, 20 jaar jonger. Ja, inderdaad. Nostalgie. Ja, ik vind het mooi om iedereen te groeten. Ik heb natuurlijk veel meer mensen gesproken doordat ik niet op veld stond. Dus ik heb ervan genoten. Ja. Wie vond je vooral heel leuk om weer eens na zo'n lange tijd terug te zien? Maar ik vind het altijd leuk als ik Gert-Jan Verbeek terug zie. Waarom? Gewoon, hij is een van mijn eerste trainers en een van de beste trainers die ik heb gehad. Door hem heb ik echt een mooie carrière gemaakt. Dus ik heb heel veel appreciatie voor hem. Dus dat is wel mooi. En als we nou 1 wedstrijd moeten uitkiezen, kijk trouwens even om je heen, al het publiek. Ze klappen ook voor jou natuurlijk. Mooi, hè? Ja, dat is heel mooi. Maar ja, is er 1 wedstrijd voor jou die eruit springt? Ik moet zelf denken aan Stuttgart. Ja, Stuttgart is nog altijd de match, zeg maar. Dat we hier tegen een veel groter Stuttgart winnen. En met 1-0, voor Yildirim dacht ik. In de mist, lage nevel, ja. In de mist, dus weinig hebben het gezien, maar ik was erbij. Dus sterker nog, je stond op doel en je hield de 0. Ja, daarom. Heel mooi. Geniet ervan. Dankjewel. Ja, mooi. Brian van de Bussen, 43 in die tussen 229 wedstrijden spelen. In 10 in je tiert van Heerenveen. En hij, sympathieke Belg natuurlijk, ik altijd. Nou, keeperstrainer bij FC Antwerpen. Ferry de Haas zit hier voor me. Zo was er wel, we zie je nog een keepertrainer. Hel je bij Antwerpen bij. Wat altijd de wol om hem hing is denk ik die bekerfinale. Die spelen die namelijk net. Dus die Hans Vonk op een goal. Zo hier, Marcus Albeck. Nou, zaakwaarnemer die Zweden. Ja, ken je jongens? Kom ja, Marcus Albeck.
How is it to be back here at Heerenveen? It's hard to describe. It's fantastic. A lot of love from the supporters. You see, it was a long time ago. I was here, so very nice. Yeah, you're always still very popular. It's fantastic. How come? I don't know. I hope they see that I give to them because they give to me. And the same with all the players, so very nice. How was it to see Foppe de Haan, Gert-Jan Verbeek and all those guys? Just a lot of memories coming back, so a lot of nice memories. Is there one specific memory that you think of? Well, of course, everyone is talking about the Ajax game at home. 5 against 1? Yeah, that's a nice memory. We take that. Last question. It was a penalty, eh? Yeah, of course. Ontzettend sympathieke man uit Marcus Albeck. Skofflin een keer maar bellen voor een reportage. Ik zo hartelijk, zo warm, zo toegankelijk. Ik moet zien hoe de fotograaf, de huisfotograaf Mustafa, ja, dat is toch een legende bij Heerenveen. Die ik al van heel jaren bij de club werkt. Ik mag hem even nemen, omdat hij toch een van de man is achter het succes van Joert. Want zijn je als Nazan hier keer er al neemt, een beetje de mem van de club. Dan zei Mustafa misschien wel een beetje de omke van de club. Ja, hij had er echt wel voor zwaar gehad. Misschien wel de held of wel meer van die spelers hier die Joert weg aan binnen. Want hij had nog die contacten. Hier is hij, Mustafa. Ah, dit is toch een mooie foto. Het zullen in ieder geval zien betere worden, zoek als ze willen. Publiek erachter. Sibol wil dat het publiek martiaaltjes of zo, denk ik. Wat is de bedoeling? Oh, de megafoon komt erbij. Sibon pakt de megafoon erbij. Ik weet wat de instructies krijgt binnen wat de bedoeling is, maar zo'n Macedonische vlag gaat hij er even bij pakt. Popov. Gewoon direct voorlezen gaan alsof je, nou ja, Balestra de grootste legend ooit binnen. Dan komt hij bij die Macedonische vlag. Oh, Foppe wie er dan net. Shot, Loek nog even een sprintje. Ja, dik 80 hier al, maar Loek gewoon nog even een sprintje. Hartstikke fit. Hoe kun je dit nou missen? Geniet hier geweldig van, ja. Ja, eer je helden, dat is toch wel datgene wat er oerbloot on is jong. Hoe is dit? Prachtig. Het is echt uniek. Ja, het is uniek. En dat maakt je nooit bij mij. Dus onmogelijk, denk ik. Ja. Hield je van tevoren toch dat het Sam mooi wezen zou? Nee,
Het idee met die jongens vond ik fantastisch. Eerst moest ik er even aan wennen, want ik dacht van wie komen er al hier? En dat ze de Safelen binnen is al heel bijzonder. Ja, en dat het stadion dan praktisch vol is, dat vind ik helemaal fantastisch. Ja, dat is een enorm compliment voor iedereen, moet ik zeggen. Zeker, en het voetbal, heel eerlijk, het voelt net hoor, hè? Nee, dat is heel aardig. En er is er een bij die nog gewoon goed voetballen kennen, hè? Als die 2 spitsen van Gert Jansen heeft, wij hebben dingen en dat die een goede... de Safelen rond, hè. En dat is een spits die voortroen, hè? In plaats van in de bal. En dat vind ik wel heel leuk, ja. José is het zag vaak, maar wat de spitsen hebben die de gypte ingeeft. Voortrennen. Nou, dat doet die in deze 2. Nou ja, en als nu net Marcus Aalbeck, Jos, die is 51. En wat een koe, wie is dat fantastisch. Hij maakt een jammer genoeg een goal, maar hij maakt er nog een omhaal. En dat vind ik gewoon een unieke ding, vind ik. Echt een prachtjoen, een team met de griffel. Ja, dikke 10. Ja, tuut erbij. Dus ik wil mooi op share op achterfoppen aan het publiek op Nieuw-Noord. Afonso Alves nog Tassong. En hij nam er echt even de tijd voor. Ik denk dat Marco Zalbeck ik nog wel een hele jong trok in keer mijn foto's maatje. Oh, die selfie bruk het net. Oh, toch wel, ja. Ja, je moet wel op tijd kleersteren bij de telefoon natuurlijk. Ja, een man die nou trainer is in Finland. Van FC Hanko volgens mij. Mika Väyrynen, je staat hier al een paar minuten te kijken naar alles wat er om je heen gebeurt. Wat denk je allemaal? Dat ik wil niet weggaan. Ik wil op het veld blijven. Toch mooie jaren hier gehad. 7 jaar. Dus ja, we gaan gewoon op het veld blijven. Ja, dit doet wat met je. Ja, het was echt heel leuk. Natuurlijk met de jongens om te spelen, maar nog een keer op AB Lenstra stadion, op het veld. Met het publiek. Heel mooi. Ja, hè? En je hebt bij zoveel mooie clubs nog gevoetbald. Bij PSV mooie jaren gehad. Ja. Maar hier is het eigenlijk allemaal begonnen. Ja, ik moet altijd Riemen en Volpe bedanken. Toen zij kwamen op trainingskamp, toen ik bij Finse ploeg speelde en hebben mij hier opgehaald. En hier heb ik begonnen. Dus, als jong broekje? Ik was 19 jaar, eigenwijs. En ja, hier ben ik bijna, ik denk mijn mooiste jaar in mijn voetbalcarrière gehad. Dus zeer dankbaar voor Heerenveen en voor de mensen hier. Ja, geniet nog even van een paar mooie momenten hier. Lekker in stilte. Maar één vraag nog. Als je nou morgen of overmorgen weer terug bent in Finland, wat ga je de mensen dan vertellen? Ik voelde als thuiskomen hier. En het was toch mooi dat meer dan 15.000 mensen hier kwamen. Ruim 17.000. Ja, oké. Dus 17.000 mensen. Voor ons, voor iedereen. En hopelijk hebben wij hun laten genieten. Veel plezier hebben. Dankjewel, Mika Väyrynen. Een van de helden van SC Heerenveen. Ja, en dan komt er een eind aan deze hele speciale, bijzondere joen hier in het AB Lenstra Stadion. Alweer dus ter ere van het 20-jarig jubileum van het AB Lenstra Stadion. Daarom dienen al deze helden die hier al hier nog staan op het veld en die soms een beetje emotioneel binnen en die er geen genoegen van krijgen kunnen dat ze hier nog gewoon minutenlang staan blijven willen op het veld om dank te zeggen aan dit publiek. En zo komt er een einde aan deze uitzending van Omroep Friesland. We hadden mij een heel soort willen dienen. En ik zou zeggen, graag een volgende keer. Ontjen, dag. Deze wedstrijd waard mij mogelijk maken door Friesland Lease.